Goedemiddag. Welkom vanuit de IJsselmar. Welkom vanuit Starem voor de zonde wedstrijd van het SKS kampioenschap. Weer ideale omstandigheden en 10 minuten nu 2, dan gaan we dus los met alweer een wedstrijd van het SKS kampioenschap. En toch matten we het er nog even nu ha. De dooi van Juster. En dat doe ik nou bij analist Pieter Brouwer. Want Pieter, laat eerlijk wezen, het houdt us allen nog wel wat in de besnijden, die dooi van Juster. En dan benamen de disqualificatie of het net finishen van favoriet Gerard Pietersma, Jenne Woord. Ja, zeker. Dat wie, het wie eigenlijk een beetje ondenkbaar eigenlijk al hier. Wat er al gebeurd is. Wij hinten natuurlijk de hele titel over in de uitzending. Van zo dat het wel, zo dat het net. En gevoelsmatig, toen er finishte, gingen wij eigenlijk een beetje van, hij is net echt blied. Kreeg hier er iets van dat het wel haast in de gaten hier. Maar ja, toen net zo weer dat er nog steeds een stille hoop gaan hier van het zilver wordt afvallen. Ja, misschien hier zei iets van, het valt wel daar. Maar ja, als hij dan het schot net jet, dan is het in één keer definitief. Ja, dat klopt. Ja. En dan is het natuurlijk de reactie die hij diert is natuurlijk wel begrijpelijk. Dat zag ik het denk ik ook niet. Maar ja, ik hoop niet twijfels wat, want wij hien dat boert wel jongen en als ik het een beetje nijlees, dan mag het zelf in wezen betekenen. Dat hoeft niet in zijn boert om heen te komen om dat hij een valse stad heeft. Dat ze zelf in wezen betekenen moeten. Dus maar een echt goede skipper, die heeft dat in de gaten. Ja, dat is voor zezen, maar dat is het wie was bij hem natuurlijk. Hij hier de lemmer hier boven hem, die weet het betekent. Hij drukt de lemmer over de stadlijn. Dus dan heb je toch wel eens van jezelf het idee misschien van zou ik dan vals wezen. Want ja, ik ben degene die daar beneden en hem omheen drukt. Ja, dat heeft waarschijnlijk toch net tocht. En een tros hield. Ja, het is natuurlijk gigantisch sneu voor hem. Want je bent een hele wedstrijd het ontzielen. Want hij had de hele wedstrijd eerste lijn. Ja, dan is het wel heel waardeloos en kloten dat het dan zo is. Ja. En toch, ik wil er toch nog één op waarom komen. Want bij het hutfietsen, Biekelieks, ik maak je weer even een switch naar een andere sport. Dan is er een sprintetappe. En die sprinters, al is het maar millimeterwerk, die weten dan toch wanneer ze als eerste door de streek heen komen. Ja. Ik denk echt dat Gerhard dit wist. Ja, dat zei het. En dat denk je het? Ja, ik denk het, ja. Nee, maar dat is ik zei, hè. Dat ik gewoon zei. Je wilde dat eigenlijk net zeggen, maar ik heb gevoelsmatig wel het idee dat hij het wist. Ja, dat loopt vast. Ja. Had ik zeg hoe die man door de finish kwam, dan denk ik van, Gerard, dat kan je wel wat bedenken, maar door heeft het in gevoel, heeft het net vertrouwd. Zij is het al. Nou, Juster, hebben we ook nog even praat met de wedstrijdleiding, met Wiebe Huytema. Even jaren naar zijn verhaal, het verhaal dus hoe Juster. In ieder geval ten eerste dat het natuurlijk helemaal waardeloos is dat dat gebeurt. Dat had je toch een beetje, eigenlijk de hele tijd in de macht, zeg maar. Je wil het is een prachtig weer, mooi weer en je ziet dat het gebeurt. We zitten vlak nu voor de 10 seconden voor de stad. Alleen maar die eerste betiet en dan die loopt de paal naast en onder, naar de pentas, zeg maar. Dus ze wint de betiet. Ja, en dan Lemmer gaat weer om. En Jenne Wolt net. En dat is gewoon kloten. Ja. Lemmer het nummer 11. We zeggen dadelijk het bordje nummer 11 omheen gaan hier op een startkotter. Nummer 4 hebben wij eerlijk zijn als radio boordje echt net jongen. Maar er luidt ik altijd een contraskip. Wanneer hem nummer 4 omheen gaan? Ja, hier op de kotter sowieso eigenlijk gelijk. Beide tegelijk. Misschien de eerste helft met toen 4, dat kan natuurlijk. Je moet die bord nemen pakken. Bij die horen, dat is vrij vlotgaand. Ja. Gerhard zei van ik heb nog vregen. En ze zijn van nee, kerst terug. Nou, ik ben uit dan wie dat vregen had. Nou, want hij zielde daar bij de PNW naar de kruispolen, zeg maar. Helemaal buitenop. Dus dan zoek ik net wie dat hij dat vregen had. Wie dat maar zo, dat gewoon weten hier van wat dat we waarom gaand wie in ieder geval. Dat hier voor u zeker mooier geweest. Ja, zeker. Maar je weet zeker dat ik op het contraskip nummer 4 omheen gehouden is? Ja. Tenminste, dat wordt mij verteld, dus dan neem ik gewoon dat het ik zeg is. Ja, zeker. Ja, want het punt is natuurlijk dat kerst je wel net zien, dat al die zalen ervoor zitten. Nee, want alles gaat natuurlijk, dat zielt dan over de lijn heen. Dus dan is alles, dat schip is voor, dat kunnen we niet meer zien. Nee, dat is dan, dat zit achter die zalen, dus daar heb ik geen zicht meer op. Amateuristische bende, zei Gerhard. Ja, nou ja, dat mooi huis is er natuurlijk, ja, zeker.
wij doen ons best. En ja, dat dit gebeurt, dat is jammer. Maar ja, ik weet dat hij vals is hij natuurlijk vals. En dat is ook wel een beetje zijn eigen ding. Nou, en ja, die borden tonen, dat is in wezen alleen maar luxe natuurlijk dat het gebeurt. Maar ja, de ziel is die moet eigenlijk zelf bepalen of ze goed of verkeerd verbinden. Ja, dat zei Wiebe Huytema, de wedstrijdleider van Juster. Ja, en wat er nou het geval is, Pieter. Jenne Woord had een protest in de wedstrijdcommissie. En dat mooi natuurlijk. En nou is er een onafhankelijke jury en die heeft nou een advies uitgebracht aan het SKS-bestuur. En het SKS-bestuur had gezegd, wij komen daar morgen op weerom. Ja, op snij toch? Ja. Ja. Morgen is snij. Ja, nee, maar dat heeft je goed zijn, zeg maar. Ja, nou ja, dat vind ik eigenlijk heel nuver. Dat het bestuur van de SKS nou besluiten moet wat je met deze wedstrijd gebeuren moet. Ja, is dat normaal of is dat altijd al zo? Nee, nou dan zeg ik weer iets wat ik net weer meisje ken, denk ik. Maar in mijn carrière heb ik volgens mij dat nog nooit meemaken. Nee. En eigenlijk binnen dan drie mogelijkheden. Of ze zeggen van de hele wedstrijd is ongeldig en hij telt voor elke hier net. Of Jenne Woord, die wordt de eerste, krijgt 0,9. Of ze krijgen ongelijk en ze hebben 14 punten aan de broek. Dat zijn eigenlijk de drie scenario's. Ja, dat is, ik denk, het is volgens mij eigenlijk zo dat wanneer deze wedstrijd morgen ongeldig verklaard wordt, dat we gewoon de puntentotaal weer krijgen van een dag eerder. En dat deze wedstrijd er gewoon uitgaat. En maar dan weet ik verhaal dat die wedstrijd, dat die dan ongeldig verklaard wordt, dat die dan dinsdag op een vrije dag oorzield worden moet. Ja. Nou, dat zou logisch wezen, toch? Nou, dat vind ik net. Want? Nou ja, die wedstrijd gaat er dan gewoon uit. Het is geen harde wien, het is net dit. Ik bedoel, dan is het een verhaal. Dan zie je dus maar 10 wedstrijden. Ja, dan zullen ze het zien in wedstrijd. Maar als je toch vrij bent, dan kunnen die skippers toch echt wel gewoon het wet erop, of net? Omdat ze even bekomen. Ik denk dat ze even bekomen moeten. Ja. Vooral Gerard, wat even bekomen dan. Goed, de dag van Joert. Want het klassement, ontnota, ja, het is dus onder Faberhoort al hier, het klassement. Omdat, ja, we weten net precies hoe het komt, maar Jenne Woord. Maar laten we ervan uitgaan dat hij juist dus net finished is. En dat hij dus 14 punten onder de broek kregen heeft. Dan is op Ian de Lemmer met 12 punten. Op de tweede plek Grauw met 12,7. Jereveen Tredde met 24,9. Fjouwer Jenne Woord met 26. 4 Snits, dan Langwaar en de Jouwer. Ja, even hoe de wien van Joert, want het is, nou ja, krijfterij. En het komt, het is weer ideale omstandigheden. Hè. Helder waar. De wien komt daar een beetje uit het noordwesten. Ja, dat is prachtig zielwaar. Schitterend. Ik bedoel, maar er moet net minder komen. Dat is dat zou heel fijn wezen. Want dan krijg je op een gegeven moment dat die schepen alleen maar op een deel beginnen te hobbelen. En we willen graag vooruit. En dat is, nou is het nog mooi zielen. En dan wordt het alweer wat drogerij en daar is hier net vol aan. Dat is, dan kun je beter een bovenvolken meer. Hè. Dan kun je beter fjouwer dan dat je het wakker rijden. Dus dat is, maar het is op dit moment ideaal. Ja. En de route die ze erin line hebben, een op-en-delbaan weer. Hè? Het is de laatste dagen hield hij een op-en-delbaan. Ja, het is West aan Gate. Hè. Dat is, Spreekt hij wel aan? Nou, ik vind het wel heel mooi om naar te zien. Hè. Maar ik denk dat hij moet eigenlijk net echt noordelijker worden. Want dat hij echt naar het noorden gaat, dan kun je eigenlijk volgens mij net een kant uit. Dat er wat westelijker wordt, dan kun je die baan de andere kant wel wat omlezen. Maar ooit wordt het wel een heel kwart steekje daar naar de dikta. Ja, maar de meesten die open dik stenen? Als het zo bloot, dan zie je een prachtige wedstrijd. Ja, die staan op de eerste rij. Die hebben skybox on. Ja, het had je wel zo geweest. Dan moesten ze haast, dan zeggen ze eigenlijk net meer, Safir gingen ze er maar op, richting Enkhuizen. Maar dat heeft je net. Het is heel prachtig. Ja. Nog even over de wedstrijd, want binnen de scootjes die er nou, wat moet je ervan verwachten? Binnen de jongens die er extra risico nemen zullen of wat denkst? Ja, het denk ik net zo vol om een risico te maken. Joh. Het is gewoon op een bepaald moment, er zijn skippen bij die het met dit waard denk ik wat beter door als met Hudewien. Dat zegt juist ik wel weer, Sander Pieter Meter, ik van Akkerum. Die jongen die had heel veel, ik kon zijn scootje dienen, had de maat die het goed ziet met Hudewien. Nou, maar wat minder wierde er net, juist er waarde het was stevig en de wieder weer. Dus het is een crosser Akkerum, Joert. Ja, nou ja, dat... ik doe even de kwarte samenvatting. Was vaker voorspellingen die. Dat weet ik nu ook, ze staan er gewoon niet meer om. Want ik ben maar juist ik zei toch Jenne Woord op een gegeven moment. Eerst het lang waar en toen Jenne Woord. Dus dat kan wel aardig uit. Ja. Maar goed, uiteindelijk ben je 14 eindig. Ja, nee, maar dat moet nog, hè. Dus nee, dat moet alleen nog. Goed, laten we even zien naar de laatste keer dat er hier zield was op IJsselmar. Dat wie in 2019.
Want waar woener doe in 2019 hier bij Starem? Daar gaat de bal naar onderen voor de start en de start is goed. Maar dan al direct in het eerste kruisrak. Het Jereveen maakt helemaal del horen op grauw. Bakboord, stuurboord, de rode vlag in het wand. En grauw, ja, die viel Jere wiertigheid vanzelfs. De groene vlaggen erin in de hoop dat het Jereveen over het hert strikt en die rode vlaggen eruit helpt. En dan Akrum en de hele mannen. Die strieden om dat eerste plak. Waar had de beste slag uitzocht? Ja, Pieter Meter. Ziet toch gunstiger onder de markkant en passeert Jere de hele mannen met Klaas Westerdijk. Daarachter de Lemmer, wanhopig. Ja, de koprenner in het klassement. Die wil geen fouten meisje, maar komt hier helemaal verkeerd uit bij die tonnen. Er zit wel een gotje, maar de boppen hem, daar leidt het scootje van Ljouwert. En Ljouwert leidt op bakboord en had dus voorrang. Dit komt net goed, dit kan nooit goed komen. Albert Visser van de Lemmer drukt hem ertussen. Onreglementair. En dus mij Ljouwert hem eruit protesteren. En wat kan Jereveen? Jereveen skarrelt starig naar voren. Hier al vlak achter Ljouwert. En dus zullen we hier achter in het veld dat Jereveen verder en verder naar voren skarrelt. En op wij is om toch zo weinig mogelijk punten te scoren. Jereveen helemaal naar voren. Op een vierde plak in Tusken. Die scoort dus vooruit. En hier, daar is de groene vlag in bij het Lemsterscootje. Nou pas hadden ze in de gaten dat protest van Jereveen echt in harden weer. 2 protesten dus. En deze man had er helemaal geen last van. Want Akrum met Pieter Meter, die wint hier op Starem. De eerste dijtitel, doch we vol slijm in het klassement. En hoe dat haast uitpakt, dat zullen we jaren. Want Jereveen, die speelt hier de haardrol op Starem. Iedere de vlaggen, 2 protesten. En het kampioenschap stiert weer op het kop. Ja, dit wie dus in 2019. Akrum wint dus dan bij Starem en Akrum. Ja, die hebben we correct doorserveerd voor Joert. Ja, nee, ja, ik hoop het net voor hem weer. Want ik gun het hem van harte dat we bij de eerste is. Maar het van de weekend natuurlijk wel vaker hebben we dit waar gehad. Ja, en dan wie het er net bij. En dat is, dus ik hoop voor hem dat het Joert oors is. Maar dat zien we Joert zien. Ja. Wist waar toevallig, misschien wist dat, van waar dat doe, Vietje in de Waard? Ja, dat valt mij weer het Lemmer. Ja, dat is de koprenner van nou. Ja, nou ja, maar had hij Sassiel omloop zat de eerste week tot nou Sassiel. Dan winter, want dan hij zit nou ook al boppen. Ja, maar ik bedoel, hij heeft natuurlijk één groot voordeel nog. Hij krijgt er hier nooit meer bij als 5 punten. He, dat is je minste wedstrijd. Nou, en hoe langer dat je dat volhoudt naar Vreta, om dat in wezen op dat te houden, ja, dan komt dat kampioenschap komt daar gewoon wat dichterbij. Hè? Want Grauw heeft al joggen en het Veen heeft al zien. En nou, zo gaat dat terug. Dus hij krijgt er hier nooit meer als 4 bij als zilder 14 worden. Ja, maar dan komt het echt op spanning. En daar wist hij wel eens van, want hij strijken kampioen West. Op een gegeven moment dan komt echt die spanning van ja, als ik zat er ook in, dan zou ik misschien wel kampioen willen kunnen. En het is natuurlijk al heel lang geleden dat Lemmer voor het laatst kampioen was. Ja, die spanning, dat is echt helemaal nij voor Albert. Ja, dat zeker. Maar hij had er natuurlijk wel een paar keer er ompreun. En hij wil het ik hartstikke graag. En ik zou het ik van harte gunnen. Dat meen ik echt. Want daar is dat denk ik een keer aan taal. Dat had ik wel bewezen, zei met daar heren, dat er altijd bij is. En ik zou het wel mooi vinden dat het worden zou. Maar die stress die er dan bij komt te Sjen, hoe zou er wat goed mee omgaan? Nou ja, heel wisselend denk ik. De eerste keer dat ben je op de laatste dag. Ja, dan word je dat zo graag. En de tweede keer, ja, toen zoek ik het eigenlijk net worden. En maar door hooromstandigheden kwamen we op een gegeven moment bij de eerste tonnen als het ziende. En dan strijden om de tweede tonnen. Dus toen kregen we hem nog. En de laatste keer, 2010, in snits wien we net zo spannend mee, want toen winnen we het al. Dus ik bedoel, toen gingen we zo goed zield, die 14 dagen, dat we de laatste wedstrijd eigenlijk alleen maar mij hoeven te doen. Ja, maar hoe kun je die spanning wat onder controle houden? Want dat is echt al je nij voor Albert. Wiels nou trouwens het 10 minuten skot erom zit te komen. Ja, hoe kun je ervoor zorgen dat je nogal, ja, dat je daar net ten onder ging? Oh, weet je. Ja, ten eerste denk ik dat Albert in zijn werk, want hij zit op zee, dus dat er op een gegeven moment wel eens dagen zien komt dat er de kop erbij houden moet.
En ten tweede is Albert op een leeftijd dat er denkt, ze maakt mij de kop niet meer gek. En ik denk dat hij is natuurlijk wel Harry Amsterdam kwijt, Joert. Maar daar had het denk ik wel. Maar die jouwt toch vaker rond de Snitswieken? Ja, nou ja, goed, dat Hinsel ook dat zij juist heel goed uitpraten. En hij heeft volgens mij daar wel een hele goede waarom kregen. Maar je mag... Waar zit er nou als adviseur, wist je dat? Ik wil het weten, maar ik ken de naam. Zie je dat daar nog even op? Maar dat is wel zo dat je dan toch weer een verhoring hebt even op het schip. Maar ja, dat zullen we Joert ik wil altijd dat Joert weer heel goed bij is, dan hebben ze dat knap oplost. Ja, en aan de andere kant, als hij er net goed bij zit, dan leidt het er gewoon omdat Harry Amsterdam er van boord is. Ja, dat denk ik net. Dat is, nee, maar je moet ook een beetje... dit ziel hier op een mar, op de IJsselmar, is toch krijgt al weer even oors als op een gewone mar. Je moet er wat normaal zeg je van nou, we houden de bol erachter gelijk op naar de ton en dan kerst voor rij. Nou, dat kerst hier wel schudden, want dan zit wel even een of twee scheep klinken verder matten, want oors gist onder de tonnen, omdat de zee die schoot hier wel op. Dus zo zei je, ja, hoeveel wie eerder je hoort. Maar ja, er is een beetje weer en er is wat diening. En op een gegeven moment begint dat schip op een gegeven moment toch te verleiden. En dan dus de mag wel heger wezen als normaal in een wedstrijd op de binnenwetter. Nou, we zijn er rond daar. Dan wist je ook wel wat ik bedoel, hè? Er moet een vergissing komen. Waar wint het, Joert? Ja, ik denk Hij is die een objectieve shirt weer onlutsen. Ik denk toch een zwaar schip. En ik denk dat Jouwer daar denk ik wel heel goed in is. En Ljout. Jouwen en Ljout. Denk ik, ja. Ja, dat die, maar dat... Dan zullen we het straks naar de wedstrijd even nog hebben. Dat doen we zeker. Dankjewel Pieter voor die analyse. Om 10 minuten nu 2 dan begint hier de wedstrijd hier op de IJsselmar. Hier bij Starem. Wedstrijd nummer Zoon. Had ik het goed heb. Ja, het is een zonde wedstrijd. Hè? Zoon, Oordaansen bij het Scootje Snel. Zo graag een vogel. Je bent het al. Want vliegen is niets meer dan ontspannen hangen. Zonder wens, angst of doel boven de aarde. Die soms duizelingwekkend snel onder je doordraait. Ik ben Lianne Pit en ik heb samen met mijn vriend kitesurfschool Doepie hier in Friesland. Ik ben hier bijna dagelijks te vinden eigenlijk. Vroeger ook al kwam ik hier op het strand, heb ik eigenlijk leren zwemmen en leren kitesurfen. Dus zonder IJsselmeer had ik hier denk ik niet kunnen wonen. Nou, mijn hoofd staat eigenlijk nooit stil. Ik denk heel veel na altijd. Dus als ik dan op het water ben, dan vergeet ik alles en dan ben ik helemaal in het hier en het nu. De komst van de afsluitdijk heeft voor mij niet heel veel veranderd, want ik bestond nog niet toen dat gebeurde. Maar ik denk er wel heel vaak over na, van hoe had het eruit gezien als dat niet zo was geweest. Nou ja, eigenlijk zijn er niet heel veel plekken waar je mag kitesurfen. Dus het zou mooi zijn als er dat misschien een beetje uitgebreid zou worden. Maar ik ben ook echt voorstander voor de natuur. Dus ik vind het ook heel belangrijk dat de vogels hun broedplekje hebben en dat de mens daar niet te veel aan rommelt. En verder hoop ik gewoon dat er niet zoveel verandert, want het is perfect hier. Ja, ik merk toch dat ik daar dan wel veel spanning van krijg. Bijvoorbeeld als er dan zo'n idee komt als een zandindustrie op het IJsselmeer. Wat veel met zich meebrengt, ja. Ik hoop gewoon altijd dat het dan niet gebeurt. En gelukkig is iedereen hier in de buurt, heeft hetzelfde gevoel van kom niet aan ons mooie Gaasterland. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. En wij vallen mooi in het 4 minuten schot, net in het startschot, want dat door het nog even.
Maar welkom, ik van mijn kant. Ik ben Ilke Dijkstra. Naast mij natuurlijk weer van Bob Moons, coach Pieter Brouwer, welkom. Welkom. Ja, mooi plaatsje. Wat betjuggen die witte strepen op het wetter, wat verwaar hebben? Ja, we hebben een rustig koeltje. Hè. En het shirt ik wel onder scootjes. Een windkrachtje treien. Meer ridder op dit moment dacht ik helemaal net. En ja, mooi noordwestelijk windje. Ja, het kan eigenlijk niet mooi, denk ik. Maar net minder komen, denk ik. En dan wordt het voor de skip ook alweer wat minder. Kan er beter dan nog een Beaufortje bij komen dan dat het de rouw gaat. Maar een Beaufortje minder. Kan weer verschrikkelijke verrassende uitslagen opleveren. Ja, dat kan je met Hudde Wien ook wel hebben. Dat hebben we eerst was jongen. Dus, voor de street is het mooier dat er wat wien komt. Nou, Ja. je hebt hier het klassement ik al even tron aan. Het is dat is spannend. En we hopen dat de wedstrijdleiding er weer krijgt zo'n mooie baan in looit. En wat het ik met waar komt. En dat jaren we even van de wedstrijdleider Piet Blauw hier van Starem. Van de morgen om jou wachten weet al, weet misschien haast een fjouwer. En de verwachtingen zijn eigenlijk wel dat er een trial, ietsje trial, er was een beetje steen. Nou ja, dat is eigenlijk prachtig toch? En ik heb vanmorgen al wat scootjes in wat trainen zien. Het wetter krijgt, of het gangboot krijgt droog. Nou, dat is eigenlijk het mooiste, toch? Er wordt hier, ik wil eens zeggen, ja, de wegen hè, op IJsselmaar. Ja. Nou, dat valt nog wel wat mooi. Alleen het is geen dik wetter. Dat is in ieder geval net. Vroeger heb ik die opmerking eens maken van dik wetter. En dik wetter bestiert ik. Alleen dan heeft van tevoren heel soort wien gaan en dan wordt het wetter smarig. En dan wordt het wetter zwedder. Maar nee, maar we hebben hartstikke mooi, het is vlak wetter. Als je mooi was een spatje op de voordek hebt toch? Maar dat heeft ze net, ja. Nee. Je hebt er ook weer een gate inline, een op een delbaan. Ja. Dat is de mooiste baan om te zien. Ik heb denk ik in eerst zien Lina als een keer als eerste die route erin gooit. En toen weer nog net iedereen in termijn is, maar er weer zelfs een verzoek nou, naar de wedstrijdcommissie om ze volgens altijd kan vanuit de skippers die baan. Omdat het gewoon, ja, er zit best wel een soort spanning in. Daar kan een soort spanning in. Dus maar krijg ik hoe de baan erin loopt. Ik krijg hem in je oor van wij moeten hier een wal creëren. He, maar die rare tonsjes. En ja, die kerst ik wel een medemblik te brengen. Maar dan hoe ze maar in je slagen, dan ben je bij de bovenste tonnen. Kerst ik samen uitje dat ze nog een slagje maatje met. En wij zijn dus wel maar die waltonsjes, daar wel van een morgen al samen bezig geweest. Dat ze hopelijk dat het zo zit. Maar daar gaan we nog helemaal bezig. Het is net een makkelijke route voor de wedstrijdcommissie. De finish begeleid die moet er goed inlezen. We hebben juist gezien dat dat net helemaal goed weer. Ja, hoe doe je dat? Nou, ik vind dat net zo moeilijk. Misschien hebben ze er even net bestilstonden juist ermee. Dat zei ik met, maar dat is eigenlijk parallel. Aan de onderste ton moest door die finish erin gooien. Dan is het van beide kanten, werd ze er toch heen gaan. Eigenlijk het eerlijkste. Maar net zo wijze dat ze bakboot omgaan en dat ze het 10 meter minder hoeven te zien bijvoorbeeld. Dus daar moet je een beetje rekening mee houden. Ja, op een meter is dat natuurlijk moeilijk. Maar eigenlijk een beetje krijgen ze de start er waarschijnlijk in gooien vanmiddag. Ik een beetje in het midden van de gates heen. Maar dan, ja, zoals de finish er op die manier ik een beetje in gehoord, dan wordt het slagje. En hier sjorgen we de scootjes al op een minuut voor de start. Heel starig, hè? We sjorgen nou dat er best wat voorzichtiger is, nou dat wat verder in het kampioenschap komt. En nu sjorgen we er heel nog op en in de kotter. En hier onder het topje van Akkerum. Nu sjorgen we het even vanuit de achterhand. En nu sjorgen ik dat ze alleen nog een beetje deinen. Nou maar is de gang houden. Hè. Het is nog 20 seconden voor de start. Wanneer bepaalt dat het ongeest? Dit is de moeilijkheid. Wat zijn je boppien? Helemaal in je boppien. Nog 10 seconden voor de lijn. Hier bij de Lemsters. Lezen nog aardig achter de lijn, liekt het. Maar wel heel nog boppien. Nog één en nou mag het schot. En daar is het schot. En ze zijn voor de zandenwedstrijd hier op Starem. En we sjorgen gelijk naar degene we hebben
Een heel soort van verwachting natuurlijk weer Ja, naar de wedstrijd zeker. van Juster. Lemmer daar. Hoe is Lemmer voort? Dan moest Juster ook een heel eind voortkomen. Let het eerst eens even erdoor. Het is een skinne lijn zoals het heet. Ja, ze ik kunnen jij niet geen keer voort. toeters, ik jij Nee. geen schotten. Dus het verhaal van Juster hebben we net weer op mij. Ze zijn alle hier goed starten. Ah, dat is er misschien ook een teken dat de starter goed inleidt. Dat zo ik ken het in opzichte van de bovenlijn. Er is daar onderin. Ik weet niet wie dat is. Maar de het invallig als mij de tonnen net heli kennen. De onderste tonnen net. Dus die draait nou een rondje. En die komt aan zijn stuurboord denk ik deze kant uit. Ik heb het idee dat dat Pieter Meter is. Maar ik kijk net maar ja, dat denk ik al. Volgens mij is het een wit scootje. En Johannes die zit hier in de midden. Dus dat denk ik net dat is. Dus Ik heb net in te betiet starten, maar koer de tonnen. Maar jou dat ik een beetje onder zit die ik- lijn er net goed in leidt. Nou, Maar dat- er ben nog meer. Zie je, er is nog een. Die kennen de tonnen net heli. Die onderste tonnen, of ze het de petit was natuurlijk. En dat ken ik wel weer mooi. Maar die Westersdoor had dat die druk net, dat is net de volle druk hast en wel wegen. Ja, dat klopt. En door heeft ik dat gegarandeerd als je gewoon op een mars is. En door dat ik geen volle meer ging er weer waarom. Oh nee, dat is het Jouwer was natuurlijk. De Jouwer en Akrum Ja. hadden tonnen, maar Lemmersje we daar nevens mij. Die had net een beste start. Lemmer die ziet achter de hele mannen. Oh nee, Lemmers zit Ja. hier onderin. Die draait nou ook naar de Walta. Ik heb toch het idee dat de skippen die in de midden zitten, of boven de midden, nee, onder de midden zeg maar, in de startlijn, op naar Zeta, op naar de Islamar, dat die een beetje uit de goede slag. Maar ja, het ken ik correct even dat de windskifting een ambitie is, dat het dan ook wel weer oors is. Als je was het wel hest op Islamar is, dat zei ik ze straks ook even. Dan mag je eigenlijk een licht beetje verder zielen dan wanneer je dat op een maat doet als naar de ton daar was. Want de worst haast altijd een licht beetje voortzetten. En had de wal, de Lemmer zielt nou als eerst een beetje weer naar die Walta. Ja. Zo vier als die bij de wal komen, want je hebt al een Piet Blauw. De hele mannen die is helemaal naar de Walta. Is de windrichting daar ik nog gelijk als op het mar? Zit daar nog een tactiek in? Nou, de hest ving al volgens mij nou met die noordwestenwind. En Dat is dat Lemmer no pas over de startlijn. Of is hij nou bij de Rede Tontje? dat is bij de redactonsjes denk ik, hè? Ja. Dat ken je net over. Nee, dat is denk ik. Ja, Maar dat maakt het efficiënt. Geen vertekening. Nee, die zit binnen al. De hele mannen die wie aardig gevaarlijker. Ik kreeg hier het idee. Maar als ik kreeg zei dus hoe de wegen zeg maar, dan denk ik dat hij net zo volle verschil in heeft. Ja? Want hij komt een beetje uit zeewij. En hij heeft geen leiden van de dik. Dus ja, dat is wakker gelijk denk ik als daar onderin zit op zee als dat hier bij de dik zit. Dat maakt het net vol uit. Nou, laten we het zaak even definiëren. Die scootjes die zee opstekken, die gaan eerst steeds maar bakboord uit. Ja. En de scootjes die naar de dikte varen, op Staremoorn. En dat zeggen we de Snekerpan. Ja, ik denk En dat Jennewaard eronder. En de Zuidwesthoek. Die maakt je de eerste slag naar de Walta. En hier zullen we de wal. Het is nou toch weer oors. Als het hier joggen of je joggt van bovenhoud, dan is het toch een verschil weer oors. Daar lijkt het dat de snitserpan een volle heger leidt uit de Zwaan. En hij leidt ik wel heger. Maar het is wel het scheelt. Dat heeft nou ik weer krek als Juster. En doordat het alle kanten uitgaat, is het weer heel breed alweer. En dan maak je al wat je hoe het aanstaan bij die bovenste boei, hoe ze daaruit komen. Maar Starem had een mooie start, zat te zien. Dus Lloyd Boppe de Lemmer. Het is nog net als zien hoe ze uitkomen. Het eerste plakje werd ze hier in wezen een beetje peilen matten, dat is bij de dik. En verderop werd die scooten al hier binnen, daar heeft al hier genoeg wetter. Dat het zwart in wezen wel op jip te kennen. Om de beste steun te krijgen voor het schip. En werd de hele mannen nou aanstaan, daar zit wel even peilen matten, want daar wordt het wat ondieper. Hier vorige week lang waar. Lloyd wat heger. Ja. Een mooi gonkje erin.
Maar de hele man, dan laat ik een aardig handje voor hè, Ja, van dat dit denk ik groepje. wel. Wat leger, maar die is wat jerder door de wingang. Die komt daarnaast nog bakboord wel onvanzelf. En die komt al die skippens in. En die Daar draait. Die keert de draait. hele man gaat nou door de wien. Hoe komt hij uit met deze stuurwoord skip? Nou, hij mag in ieder geval de voordeel. Maar het is nog mooier als de romvoordeel is. Ja, Tenminste, zeker. dat wil iedereen. Dat kist haast, ja, juist wel. Dat is, ik weet niet wie dat is, dat skip daar boven in beeld. De lemmer is nou ook regel. Als dat de hele man is, dan gaat de zwaan er nog... Nee, dat is vertekend. Snits en Lemmer daarachter, hè? Ja. Komt net heel mooi waai. Volgens mij dat die daar uit de wal weer komt, ik denk dat dat helemaal is, of net? En die bakboord achter Snits steeds maar een vijf en woord en achter Snitsdel gaat. Ja, hij hoeft er net achter de helft voor de Guurwaarder. Hij had gewoon, hij kan net heger dan Sassile. Snits shut het ik en get Troddewien. Ja, dat doet er leuk voor de hele man, dat dat de hele man is, want dan gaat er hem boven de zeil, gaat er hem, draait er hem. Dus dat noemen we dan dat er de smarge wien nou van Snits krijgt, de hele mannen. En daar wil je net echt vrolijk van. En zeker net dat het als er net meer wien is dan dat er nou is. Maar volledig reglementair, hè? Ja, zeker. Ja, Dat ja, is ja, ja, wedstrijdziel. ja, tuurlijk. Ja. Ja, ja, dat, maar daarom denk ik net dat ik het leuk vind. Je kan nou ook wel zien, hè, dat als het een Snits heeft, nou, die is nou, ik krijg een regel natuurlijk, maar dat die skippen, die verleiden wat. Hè, die gaan wat, die vallen. Die dijnen wat naar Juist. onderen, hè? Die Ja. willen toch die weertjes wat voortzetten, omdat er eens te min druk in de tuur Ja, is. ja. En daar moest een verschrikkelijk oppassen als het op naar de tonnen is. Als dat Snits nou, hè, die gaat nou op die gele bal, gaat er om. Dat is daar wel hechter voor haast, want dan kan er samen onder vallen. En dat is ook heel vervelend sturen, hè? voor de Ja, skipper. ja. Dan, Dat is één skip of de meeste meer, want die daar bovenin zitten, ja, je weet er net wie dat binnen. Hè. Ja, we hebben wel grauw denk ik. En wordt zijn, Huzum en Veen zitten Juist. weer in die orenhoeken. Ja. En ja, Snits liep het voor de eerste beste papieren te hebben, maar we weten natuurlijk nog net wat er straks hoe stuurboord uit die hoek komt. Hadden de tonnen helft natuurlijk. Ja. dus Snits, ja, ik denk het wel. En dit liep het ik al gelijk heel lang voort, hè? Ja, zeker van die stuurboordschepen die daar allemaal komen. En al ja, ik durf de Scootje Pool wel in te vullen nou. Op dit Ik moment bedoel, wel even. het liep het erop dat de snekerpan Jappie Visser een poer beste start had. En 4 voor alles uit om de eerste boppeton heen te gaan. Hij stekt hem nog wat op. Ja, het Hij krijgt hem wat, hè? Ja, hij maakt ik alles eruit hellen om te beginnen. Hij heeft net zo vol hoor. Dat zie je ook wel. Hè? Dat, om die boei te hellen. En als er het net helpt, dan is het Auke de Groot die daar ik onkomt achter Snits. Maar als het van dit plaatsje juist, maar ja, we shut vanzelfs. Nou, hij moet wel maar een opzetter. Maar En dat is levensgevaarlijk. ja, hè? zeker. Daar mag je al eerst een gangje zetten. Daarom doet het misschien ook wel maar zien. Laat hem maar goed gang zielen. En dan dat je wel goed gang krijgt om er omheen te komen. Want het Islamar helpt je een beetje... dit redt er wel op. Dit redt er wel op. Nee, daar komt Maar ja, hij had nog gong. Dit is even mooi om te zien. Dit is even mooi. Een snekerpan met een opzetter. Mooi gong uit het skip waai. En dit redt erop. Dit redt erop. Ja. ja, zo mooi. Jappie Visser, we noteren hem. Noem er in de eerste rak om de bopperste tonnen. Maar mooi, een heel soort meer gong komt eigenlijk de Zuidwesthoek aan. En die davert er waarschijnlijk dan gewoon doorheen. Hè, omdat Dat is lang wat, denk ik. Maar... Langwaar. Goed zo. Sorry, daar is de Zuidwesthoek gebleven. Die hier even mist. Langwaar op nummer 2. Ja, en wie zou dan de volgende worden? Want
De nummers in het waar zorgen we hier in het liedse hele winserakje. Maar wij zijn benieuwd wat hierachter gebeurt. Want hier komen straks weer een heel soort... Maar wat is er al nou uit, hè? Niet waar. Het verschrikkelijk. is ongelooflijk. Master shit, man. Want dit wordt het nog minuten. Ja, net al heel. Hoe is dat mogelijk? Maar als dat juist de Lemmer, bij wij van zijn strieën in de stad, of hij moet nou problemen krijgen met de Zuidwesthoeken. Nou ja, dat, als ik het zo een beetje show, dan zie ik zuiver het idee dat Langwaard Del horen moest. De Lemmer moet heel dat deel horen. Voor al die skippen die daar op bakboot komen. En wie komt er als redder daarnaast nog heen? Is dat Ljout, heb ik het idee. Maar Ja, daar hebben we jou het. een grauwe er ik weer bij. Alweer dat Jenna wordt. Als vier. Ja, het is wat... Daar heb ik wat atmosferische storingen, dus we kennen het ik net. Dat is helemaal goed. Ljout komt er in ieder geval uit het woordkip bij de tonnen. En dat is Jenna Woord. Leeuwen strijden. De Ljouweters binnen treien. En dan Jenna wordt. Dan kan je alleen maar ertussen draaien. Dan komt hij dus toch. Ja, hij... Ja. Komt er toch weer als vierde. Komt er om de tonnen. Het leek ik wil dat Auke de Groot het voor de Lemsterse krek aanhoren moest. Maar voor eerst zullen we dat dit nog al hele mannen zonder zitten nog protest tussen. is. De hele mannen. Die kwam direct. Die komt als vierde. Dus we kunnen concluderen degene die als eerste naar de Walter starten binnen bij 4 waar het best uit de Ja. start was. Ja. Zuidwesthoek achter de Lemmerdel. Die draait nou om de bopperste tonnen. Ik denk erachter dat er nog een slagje dwam had. Dan ben je het even kwijt. En daar hebben we hem dan toch weer. De eerste rerenvlagen bij in het wand van het scootje van Akkerum. En we hebben toch gekregen dat zijn drachten is. Oké. Dus geen dag zonder protest. Jet ik met spultje. De jouwer moet nog weer een keer draaien. Lemmer Je komt doet er- stuurboord, maar ken dat, want daar is ik hier krijgt op bakboordgong. Dan moet ze nou, en nou, dit zijn de problemen, hè? Geen Ja. gang en toch draaien moeten. Nou, met Rinus de Jong, ja, Maar dat ken het. wat gebeurt hier? Stuurboord. Dit is mijn Zuidwesthoeken, denk ik. Ik ken nooit. Oh, dat was zijn. Ja. Ja, nee, ja, verdikje. De jouwer, Oostjoelboord. En Akkerum. Nee, de woordzijners die zitten er bovenop. Ze zegen hem aankomen. De snelheid je het net heel hard. Dus ze konden hem gewoon alle hier op tijd voortstappen. Want het is een klap wat dan op het helwoud komt, hè? Ja, zeker. De man die wien dat ik al die zeggen het aankomt. Wij zeggen dat in principe ik wel wat jij erom komt, denk ik. Maar het hele achterdek dat wie leeft. En wat is de skeer hier om boord? Nou ja, Zit een doekje in, maar ja, in wezen kun je nou ook wel ophouden. Want dit is gewoon een bakboord-stuurboord kwestie, jongens, is het Ja. net. we zeggen het al, toen hij draaide Ricky een bakboord en dan hij je zelf weinig druk. Ja, hier is even de stemming natuurlijk Ja. 4 onder het vriespunt. Er is alleen die 14 hele zwart. Ja. Ik denk bij hemzelf van al uit maar. En we zitten hier toch nog in de wedstrijd en er komen nog meer skippen, man. Dus je moet er wel veilig varen blijven. Ja, zeker. Ja. Ja, waar zijn er dus nou ook al protest? Nou ja, dat is logisch natuurlijk. En dit wie wat een versissing, hè? Dat Ja. het mooi dit waar. Je moet het rom inschatten. En dan maak ik de machine eromheen. Ja, nou ja. Verwachten ze dat wat zijn vallen zoeken, wat ik maar ze koerden niks meer op. Nee. Kleerskes niks meer doen, hè? Nee, maar ja, goed, als we zijn, dan, ja, dan ga je er ik vanuit. Als je deze situatie volgens mij, hè, dat klinkt een beetje negatief naar jou de dag. Maar dat moet toch gewoon komen zien. En het is net een beetje. Het is net zei van, hij rekent me bij het roer of weet ik veel wat. Hij houdt al deel.
Maar hij die niks, hè? Nee. Ik net maar dan trollen wien, dan weet je, ik wil dat je een onvaring krijgt. Ja. Maar dan catch je nog even. Ja, klopt. En dan catcht wat zijn nog in de Bij je gunstige waai. positie. Ja. En nou... Dat die er ik al net. Kunnen ze de ton ampereren, ja. En dat is duidelijk de reden vlagen bij wat zijn in het wand. Huizem luidt daarvoor. Maar ik heb dat zij daar hek opschreeuwen ken, maar verder om de tonronding steeds maar. En dat hoorde dat waren een beetje rommelig al hier. Drachten, ik weet niet wat die doet, maar. Maar die jouwers, ja, dat zie ik Ja. het toch gewoon. Als ze je trots zo hielden. fout binnen, dan is het gewoon toch duidelijk. Hè? Ja. Dan moet je gewoon. Het is ik net een. Hier helpt een griene vlaag ik net meer, Nee. want het is op een stuit ik nog verzekeringskwestie. Ja, Hè? maar goed, dan ben ik, ja, dan denk ik dat je samen is binnen dat je gewoon, Je een beetje scam je maat en gewoon Nou, steeds dat maar te ophouden, kleren. hè. En ik bedoel, wat kan al hier gebeuren? Ja, Scam dat je is is een misschien overhaal. net het verkeerde Nee, net een goede goeie woord, woord. maar mijn fout, dom, ja, weg. wegwezen. Ja. Laten we even. We genoeg consternatie in het eerste rakje. En dat willen we graag natuurlijk. Ja, we willen natuurlijk gewonnen hebben. Maar er moet ik wat gebeuren in de street. Maar het is Snits en Langwaar die een heel eind op kop lezen. Ja. Maar we hebben van de week al jongen. Dat kan samen worden. Samen weer oors. Kan samen worden. Maar De eerste twee die ben er, als de meesten krijgt, toen ze om de bopperste boei gingen, die winnen er al, nou ja, toch al een redelijk eindje uit. Maar goed, dat kan dus krijg wat zei Elke, dat kan haast een samen even onder de wien op weer oors worden, hè. Maar wie krijgt wel duidelijk dat de slag naar de wal daar, zeg maar, naar de dik, dat toch wel de beste wie. ja, dan Uit de start waar in ieder geval. kunnen we nou even mooi het oerzicht een beetje maken. Daar zit Ljouw, het is er mooi bij. Jennewoord. Viert. En dan worden die volgen terug. Grauw, Lemmer en de Zuidwesthoeken. En Huizem zit er ik nog in het clubje. En nou hebben we heel mooi zien. Ja, we zullen Enkhuizen gaan lezen. Hè? We zullen De jouwst is hard opvallen, maar wat ik het zou zien, die gaan nou met de kop in de wien. Die zullen wel denken van nou ja, dit is een verloren zaak. De eerste gaan nou bij de onderste boei en dat ik het nou zie, dan gaat Snits, die pakt de dikskant weer. ja, en nou, hier is het duidelijk. De jouwer jouwt de street op. We hebben hier op Starum, we hebben uiteindelijk binnen op het Iselmar een tredje scootjes die nog in de wedstrijd zitten. Tenminste, dat nemen we gewoon, want strafrondjes. Ben net in internationale maaien nog strafrondjes vinden we, maar dat is geen tastien, hè? Nee, maar ja, dat gebeurde van de week ik al een keer, dus Maar toen ziet ze die de tonnen trekken hier. die hier de tonnen leggen. Maar dat is een hele andere situatie, denk ik. Nee, precies. Maar Ja. die hier de ton op naar rondematten en die draaien dan rondje. Ja, klopt. Kleine interpretatie van de regels. En daar had je niet in wat van zijn, dus dan maar het. Snits, die Wakker gelijk, hè? gelijk mooi Langwaar. Het cruiserakje. Langwaar kiest voor de slag naar C op. En Snits kiest voor de slag naar de dicta. En ja, dat Ja. is het mooie van die gate. Uit elkaar en Sjen aan het eind van de rit bij uitkomen. Hè? En hoe lang kiest Langwaar dan voor die slag? Want ja, hij had zijn kreks, jongen, wat het opleverde. Maar een start kan er oorzaak lezen dan de gate. Hè? Dus dat is... Die had Ljout nou in wezen die bak wordt om een tonnen gaat. Ja, dan zoek ik toch. Maar ja, dat is mijn eenvoudige verhaal. Dan zoek ik toch aan mij die man mij gaan. Want dan blijf je een beetje verdedigend ziel ten opzichte van Ljout. En dat hoe je nou Sint-Wurk net te doen. Maar het verschil kan wel heel groot wezen. En hoe verder dat je bij elkaar, je kan een heel groot voordeel krijgen. Maar het kan ik ook uitpakken dat je gewoon, hij leidt nou al boven de tuigen van die van een winstje skippen. De Langwaar. En dan kan je denk ik vrij de stuurbord slag in. Maar ik heb gevoelsmatig wel het idee dat het wel goed heeft. Maar Jennewoord gaat ik de slag in naar de dik.
ik hen de bakboord. Nou, en daarachter ik weer. Dan zoek toch ze van nou, ik ga nou maar die man bij, want dan hak ze in de gaten. Of dan moest hem zakken worden. Maar Sabatiet verdedigen met... Nou, nee, verdedigen, maar het is gewoon het jezelf wel iets beetje dat je wil ik net dat je van 12 naar 6 of zo. Je kan haast niks misschien dikke eerst al met tonnen komen. En dit is denk ik de rol van de adviseur, hè? Ja, die dat nou, denk ik wel. Ontwerkmaat. Ontwerkmaat en een advies jouwt, want... Nou, die oudere bezieken het toch zeker, want hij heeft zijn rondje maken en hij gaat er weer achterom. Ja. Dus je snits is nou weer regel. En die harde ganger, die had hem net helemaal aanmaken, hè? Nee, de slag. Hij zal hem wel minder en minder en minder krijgen, hè? Dat er toch dacht hij van nou, ik ga hier wij, ik probeer het. Die kant wc op. Dan weet ik net. Graus dus. Maar die zit er net echt var in. Zit wat in de middenmoot, heb ik het idee. Want ja, de klassementsleiders... Ja, is nou juist hoe... Lemmer. Zit ik wat in die middenmoot, maar die loopt voor Grauw, hè? Ja, die zit al in het kruisrek. Die kamer 6 daar om mijn eerste boei heeft, maar daar bovenin. Ze straks. Bij de eerste ronding. Nou, als dan juist hoe vier dat het spul bij elkaar is. En nou mat lang warm een wol knap krijgen, redelijk goed, want anders dan maakt het snits een godje. En die liep het heger te zitten, hè? Het is moeilijk te zien, Safir, maar... Nou, snits zit een heel lijn heger. Ja, die zit heger, maar hij kan ik heger sturen, hè? Ja, de wien ken ik... hij draait je toch een beetje om die pier heen. En die wal had toch invloed. Hier is Grauwpas in het kruisrek. Ja. Ik denk een stuk of zo'n achtste, denk ik. En draait gelijk. Want wil geen last hebben van Staren of kan hij prikt er hem zijn heeg op? Ja, ik denk nee, je trot de wien. Dan zie ik het een ongeval, denk ik. Hè? Dat draait uit de meutenwaai. Ja. Vrije wien. En hij zet wat matten. Johannes meter om de ton. Fijn. Ja. Ik ben het. Nou, uit de start waar ik ben het bij. Ik ben bij de laatste. De start is toch Kestien, is toch de heldehast op dit moment. Ja, of je moet een heel snel skip, hè. Maar is toch wel de heldehast van de wedstrijd op dit moment. Alhoewel, een valse start. Zoals Lemmer juist. Ja, en dan een strijdig eindig je. Dan... Maar Lemmer had hem denk ik heel goed onder praat. En dat kunnen we goed dan weer constateren wat er gebeurt. Had er dan nou weer aardig vooruit zielt. Dan kun je wel haast bedenken dat het schip wel rent. Want laten we het nog maar eens even opnemen. Het gotje tussen Lemmer en Grauw is zo'n ziende punt. Hè? Dus het op zich heel iets. En de oortrek is wel wat gunstiger voor Lemmer. Dat scheelt wel een 4 punten. Ja. Maar Lemmer loopt voor op Grauw. Hier sjuggen we snits. En daar is Langwaarder. En dat liep het toch nog wel redelijk uit te komen. Ja. Dit is een mooi beeld. En snits draait weer door de wind. Ja. Maar dat gaat meestal net uit de afvijmut. Ja, nee, hij dan net op de hechte van het ton. Daar loopt niks van. Want dan het Langwaard vier schutter dat Langwaard hem gunstiger krijgt. Ja, dat... Langwaard, hier en Lemmer komt er heel dichtbij. Ik dacht dat het Jenna Woord hier, maar ik weet het net zeker, hè? Die daarachter hoe bakboord. Ja. Denk ik, ja. Maar Lemmer komt er aardig uit. Ja. En hier is juist die beide ton, daar rechts in beeld, denk ik. Ja, we hebben het al even over de start. Zo is het al, Pieter. Maar hoe bepalend hij is. Wij praten even met Willem Zwagen en Siem Miering over de dag van Juster. En wat er al hier precies baden in die start. Voor Jenna Woord ten eerste even, dat is natuurlijk super sneu. Dat je helemaal net weet dat je een valse start hebt. Daar moet we denk ik toch machinaal eens naar zien. Dat is wat
wat beter of in ieder geval tegelijk onjoen wordt, net in verien. Ja, dat weer wel duidelijk, dat de 11 en Fjouwer net tegelijk omheen gaan. Nou ja, je dan natuurlijk naar het stadschip je 11 en je denkt van Siel me terug. En later komt Fjouwer nog eens een keer omheen. Nou, dat kent natuurlijk net. Dus dat is zo oneerlijk als de pest. Maar dat is Januari zorgen. Maar ja, wij hebben een verschrikkelijke rot staat eigenlijk. Ik kon net helemaal vrij komen, dus ben ik gelijk over de slag in. Nou, maakt een mooi vooruitschild. Vijfde, zesde plakje in we. En als dat wat hudden moeten worden en dan verzoopt de rest een beetje. En wij moeten mooi afschouwen. Dat ging hartstikke best. Kwam aardig dichterbij. Maar ja, dan hebben ze een gate en dat is een hartstikke mooie baan. Maar ze willen graag bij het publiek finishen. Dus dan gooien ze onder bij de gate de finish erin. Maar dat is zo moeilijk om daar een finishrucht in te lezen. Dus ja, nou hier wij de bakboot boei. En de stuurboot gewoon volle gunstiger. Dus toen zien ze in het laatste slagje er even voorbij. Alleen de wedstrijd. Of 11e finish maar met zien omdat Jenna Waterut is natuurlijk. Ja. Maar ja, dan baal je wel. Maar ja, misschien moet je er beter zelf naar zien. Maar het is, als dat voor onluister in die groep is het heel moeilijk. Want om dan onder de turen naar die stuurboot boei te gaan, dat doe je eigenlijk. Logischerwijs doe je dat net. Je bloeien dan boven zetten, dus binnenste bij de boei. En ja, die groep die achter u ziet, die heeft de stuurboot boei nam en die wint dus al je voor. Dus ja, degene die het bakbootboeien pakte, die wint niet nadeel. En dat, eigenlijk moet dat net kennen met je finish, dat het zafverdelig is. Je krijgt er nooit 100% terug in, maar ja, dit weer wel heel erg in het nadeel. Ja. Dus zoals de zon is, die finishlijn die leidt er net goed in. Nee, maar dat is ook heel moeilijk om dat erin te lezen. Dus het mooiste is gewoon als het bij de bovenboei finisht. Maar dat is net voor het publiek. Dus ze willen natuurlijk zo mooi mogelijk het publiek beschenen. En dat snap ik ergens ook wel. Maar het moet net een kosten gaan van een wedstrijd. En dat giet het nou op het moment wel. Dus dan moeten we misschien dus even een oplossing in denken. Als ik dan nou even naar het wetter en de windshirt, dan zou Stuart wel eens hetzelfde krijgen. Wij krijgen hetzelfde, ja. Ja, hieronder luidt de gate al. En ja, nou, op zich is dat een hele mooie baan op te zien. Ja. Maar met de finish zit je even mooi. Dat moet even zien dat dat wat hoor zijn. Dat wie Willems Vaga hoe de dag van Juster. En ja, de finish, we zijn er nog net om tag, maar het wordt hetzelfde. Maar wat gebeurde er Juster al hier in die finish? Want in het laatste rak in de gate wie het veen die nog 4 achterom lag en snits op een ene plakje. En het veen die wie ongeveer vijfde wie het Juster uiteindelijk en snits 6e, dus dat wie een knotsgekke situatie. Ja, wij hadden net zo vol van mij kregen natuurlijk. In het zicht net, laat ik het zo zeggen. Want ja, er zijn belangrijke dingen op dat moment in de zin van Jenna was scootje. Wat eigenlijk, maar het is correct denk ik wat Willem nou correct zei. Dat gebeurd is. Maar hij klaagt een beetje, of zei van die lijn loopt net goed. Dat gaat wat met het publiek te maken. Maar aan de andere kant, als je die slag ingaan, je moet ik scherp wezen. Ik bedoel, een winskifting kan altijd komen. Je kan altijd een... Ja, ik weet niet hoe lang dat steek wie van die beide onderste ton naar die finish daar. Een vrij kwart slagje. Ik kan nou toch zien dat snits in wezen wel, ja, toch een goede slag wil die in het. Want dan gaan we even naar de dag van Joert weer. Nee, maar dat is toch ook wel belangrijk. Dat is zeker. Het is snits die mooi een voorsprongje om de bovenste tonnen. Die had een lietsgotje slaan, mooi lang waar. Ja, zeker. Ja, ik zeg kerst als je in hebt met Juster en Joert het totaal hele andere situatie weer is. Snits leidt nou 1, Langwaard leidt 2 en Leeuw die komt af. Ik weet niet wie daar achter de Langwaarder rondkomen. Of dat de hele man is of Jenna Woord. Ik denk Jenna Woord, maar nou wie die Juster ik wel redelijk goed. Als het Jenna Woord is, maar dat er toch weer hele andere skippen nou toch weer naar voren scharrelen dan die Juster in het vooraan ziet. Meestal tijdens de wedstrijd. Wat er dan op het laatste moment gebeurt is weer wat anders. Maar... Ja, de beslissing is wel dat de wind stabiel is. Ja. Uit dezelfde hoek. Dus je zou het zeggen. Zelfs nou toch weer dat op een gegeven moment toch weer die... Want dat snits komt toch weer naar die wal daar. En dat pakt wat beter uit. Het wetter is misschien een beetje vlakker daar. Maar ja, aan de andere kant de weer en komen van CA. Dus... Ja, het is snits dat een gatje slaat, want nou als het tweede om de tonnen Langwaard, Harmenbrouwer.
Ja, dus wil je een woord van mij, die is treden nou. Ja. En die had een mooi slagje maken ten opzichte van Ljouwert. Die Jenne Woord, die ben ruilen. Die ben ruilen en ik een aardig gotje gelijk. Veld luidt verder uit elkaar dan... Dat is correct. Ja, maar ik was oren dagen met de gatebaan. Klopt. Dat waarsomstandigheid bent denk ik wat oors. Maar toch, nou ik juist, en lang waren het er dan goed uitkwam. Maar dat toch de schepen die naar de diegong binnen, dat die beter uitkomen dan die zee-ingang. Want Willem is ik de zee-ingang. En ik weet net wat Lemmer dingen heeft, maar Lemmer is ik weer, die leidt toch tik nou vijfde. Of we met Willem nou voorbij schadelijk is, maar... die leidt de Boppen, hè? Ja, die leidt Boppen Willem Zwaga van Ljout. Ja, die kroept er wel onderuit. Had er de tonnen heli kende meesten dan... En dan noteren we hem alvast op het vierde plakje. Ja, Ljouwerts, dat ken net meer mis. Nee. En daarachter op een vijfde plak loopt nou Lemmer. Die is een plakje op schoot. En waar zit Grauw? Ja, daar zit Albert al even. Waar is mijn concurrent? Er binnen nog meer, maar dat is zijn grootste. Ljouwert nou bij de tonnen. Geen probleem. Ja, als dat het nou liegt dan... en dan is het... de Grauw toch... Ik weet niet wat er de bakboord nou bij komt, maar... Dan heb ik het idee dat Grauw nou als... die moet nog draaien, maar dat hij als zonde... Of hij, ja, er komt nog een bakboord in, jongen. Die hele mannen. Dat was er net om, denk ik, daaronder te draaien. Lemmer 4. Dan is 6, denk ik, Pieter Meter. Dit zijn de scootjes die al verder in zitten. Snits voorop. Boord aan boord, dit kroept weer wat bij elkaar in het Vaderwiense rak. Zal liggen het in ieder geval wel. En Pieter Meter die komt als seks om de tonnen. Dus die doet ik joet. Even zo goed dat het zo licht waar is. Dan toch joet ik redelijk tot knap mij. En dan hartstikke een beetje over die formule waar hij dan het meeste last van had. En waar hij nog net tuigen geïnvesteerd had en alles. Hè, want hij had nog wat kantenmeters te min. Ja. Of tenminste, hij had zijn oude tuiger op staan. Ja, daar is hij is nog net clear helemaal voor die nieuwe formule. Nee, klopt. Zijn heid is volgens mij, of ik moet het missen, maar zijn heid is volgens mij met dit tuigje kampioen geworden. In 2003, 2004. Dus dat is al... Want hoe lang gaat een tuig maar? Om hoeveel hier wisselen ze gemiddeld van tuig? Vroeger zijn ze altijd, ik met een dakrondtuig. Had Jan de Boer die tuigen maken, dan moest eigenlijk een ier vaderst meer wezen echt broekenwoest. Dan moest een tuigmaatje litten, want die moest inzielen. En dan een gedeelte, dat die nog net zo volle, dat moest de plak zielen. En nu is het denk ik hartstikke speeltje de meesten de master verschrikkelijk om te denken hoe het ermee omgaat. Want eigenlijk is het nou zo'n speeltje, als het er de eerste keer opzet, dan is het op zijn best. En elke keer als er wemmen zielt, dan wordt het minder. En dat had ik een beetje mooi, de manier van fabriceren maatjes. Ze coaten ze nou heel sterk. Hè? Ze worden hut maken toch een kunststof coating. Ja. Het is haast een soort lak, lijkt het dat erop spoten wordt. Ja. En dat stiert één keer goed. En wordt eens alleen maar minder. En ook bij die orenturen, ja, dan moest hij die naden even wat zetten. Hè? Ja, klopt.
het waren oors in moeten zetten. Het is, er bent denk ik op dit moment in de vloot nog 2. Ja, de Wout is Schild. Dan nou nog mij de Vries. Maar de meeste scootjes die op dit moment denk ik in de vloot omzielen, die zielen toch mijn molenaar uit Grauw. En dan hebben we het over de zielmakers. Ja. Jennewoord. Nou, we hebben het er al aan over de dag van Juster. Dat weer zijn verhaal. En daar komt nog een beslissing over. Ja, pakt dat goed voor hem uit. Dan doet er ik weer volop mooi. Zeker. In de top van het klassement. Want hij is toen treden. Ja. En dat doet Jood ik weer goed mee. Dus het vertekent dan toch. Hè? Als je dan van voren nou die skip moet joggen, dan denk je van nou het gaat in net zo groot. Maar als je dan ook van achteren weg joggen, dan dan is het gotje dan nog wel aardig. Hoe beschreeuwst de wedstrijden ontnoten van die zoon Harmen, Pieter? Ja, ik vind dat het heel goed doet. Ik bedoel, hij had niks te verliezen. De laatste jaren dat lang waren mij zielde, ben ze altijd in de achterlijn. En tot nu daar hij wel wisselend. Maar hij zit op een 6e plakje in het algemeen klassement. En als er iemand wat bij de eerste blijven kan, dan is het weer een hele knappe dag van hem. En dan zak het er zeker net. Dus ja, ik vind dat het heel goed gaat. En dan hebben we het over Harmen, het brouwer van de Zwan. Het langwaarderscoetje. De jonge Jan. Snits zet weer op dezelfde kant de slag naar de dik in. Ja. En nou ben we even benijd wat langwaard doet. Ik denk dat het hetzelfde doet. Maar... En dan kunnen wij zeggen van is dat tactisch of weer dat onvallend? Nee, toch net, denk ik. Ja, hij neemt dezelfde boei als Snits. Als het net hoest de gijp scheelt, ik kan een heel stuk snelheid, hè? En misschien heb ik wel het gevoel van we kennen hem onder de wien op hichten. Vol heb wil ik net zeggen, maar dat je, dat je misschien wel het gevoel hebt dat je wat harder kennen of hoe het dan ook maar is. Want dit is eigenlijk dezelfde kant dit ziel als dan let je al een paar meters lezen, vind ik zelf. Om een tonnen. Ja. Nou. Hier wordt het beter kennen. En dan bedoel je dat er eens vanuit die slag waar je deun onder die ton opsteken, maar dan met kruisrak in, dan komt het dan wat heger uit. Je let er nou heel wat meters al lezen. Nou, je maakt eigenlijk die tonnen hartzuiver, dat is eigenlijk de bedoeling van het speeltje. Zo dicht mogelijk bij die tonnen blijven om die hichten, die heb je dan al. Ja, het nog dan hier wezen die 3 of 4 meter lezen lid. Ja, dat kan maar een beetje wezen, maar dat is toch het begin weer van het kruisrak. Grauw. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, zo'n 8e plakje denk ik zo'n beetje, Pieter. Best maar meer. Ja, zag het eerst ook al, hè. Dus, en het veld laat al een heel lijn uit elkaar, want op het stuit dat Snits het kruisrak al ingegaan, schuiven de boppen nog scootjes die bezig binnen om die bobste tonnen te ronden. Ja, daar zit een heel groot verschil tussen. Dit hebben we deze weekend nog net jaren zien. Jennewoord. Ja, nog een draaien, denk ik. 3e plakje. Ik en Lies Gotje, maar de rest. Jou het en Lemmer ziet een deun naast elkaar. Ze krijgen bij de bobstonnen. Wie jou het nog voorschoets. Maar het lijkt erop dat Lemmer wat gunstiger luidt. En in ieder geval ik de keuze ken maatje voor de slag naar de dik. En dat lijkt er nou toch op dat er toch minder variatie dit keer in zit. Hè? Zo, dit is Jennewoord dan. Die gaat nou in wezen. Als het net gezien wezen lang was, Joost.
Dan ging hij toch... Lemmer zit daarachter, ja. Die gaat strakker om het tonnen heen. Ja. Die pakt een paar meter meer. Het is ook de kunst om wat gong te houden. Ja. Want omdat die drukte wat lichter is, als je wat meer wien hebt, dan kerst hem echt om een snijden. Hè? Je hebt natuurlijk nou wel de romte, je bent linnig. Je hebt wel de romte om hem goed te onderhelien en dan goed onder wind te lezen, steeds maar bij de tonnen binnen. Want hier zorgen we dat Lemmer en Ljouwert tegelijk om de tonnen gaan, maar ja. Ja, die kiest nou toch die kiest voor die orentonnen, die kiest voor de onval. Had ik net volle te verliezen. Nee, hè? Dus nee. ik bedoel, voor hem hielden nog alleen wat mooie daguitslagen. Ja. En Lemmer zielt voor het klassement. Ja, Ljouwert ik, maar net meer voor het podium, dat kunnen we hard wel verstellen. Want die staat op het stuit op een 8e plak. De nieuwe adviseur van Lemmer die heeft wel een bepaalde druk. Hè? Ja. Harry Amsterdam is er deze week net bij. Ja, misschien ook vreed werd. Want dan is de Sneekweek weer voorbij. En ik moet deze beste man ik wel kennen. En dan ken ik wel van gezicht, maar ik ken hem even net van namen. Hiermee ergens noteerd. Ja, het is net een mij Bouke Kuper, zoals ik het gehoord heb. Dat is hem, Ilke. Deze liet ik nog wat metertjes vallen. Ja. Het is ook voor u prachtig mooi te zien nou natuurlijk. Hè? Het is ook, ja, wij kennen hier heel mooi commentaar. Ja. Ja, het is toch de meesten die... We zitten midden in het cruiserek. We zitten op Starum. We zijn al een tijdje los. Maar er is ik alweer een heel soort gebeurd. De Jousterscootje, het zielt nog mooi. Wel bijzonder. Maar ja, die hier een hele grote onvaring mee wordt zijn. En dan kom ik nog hier op boord. Dus let even goed op het midden van het schip. Wat er al hier precies badden. Ja, duidelijk het juiste scootje. Gong, Trodderwien, een tijdje al. Kwam hoe stuurboord heen. Daar kwam wat zijn. Die koe ik in een kant uit. Die bezocht nog altijd de stuur achter hem del. Maar die rekken het schip dwars achterop. Het helmootschip voort. En troddenklap gong er in op boord. En ja, die is veilig en wel weer aan boord. En ja, dat zou je zeggen. Jouweren. Dit is einde verhaal. Wat doe je hier nog in de wedstrijd? Een man aan boord bracht. En, het is altijd de vraag. Hè, dat is, hij had een rondje draait, hè, maar ja, dat is net reglementair. Hebben de vlagen ik nog in beeld van wat zijn? Dat mat haast wel, maar wat hier stoot in zijn situatie die in? Ik hier op hoop. Nou, dan ben we snel uitpraten. Ja, dat is duidelijk. Ja, ik vind gewoon, ik ken Rinus heel goed. Hij is een collega skipper van ons en in de binnenvaart. En we hebben wel eens even een praatje en we kennen best goed met elkaar. Maar ja, het is een grove inschattingsfout. En dan denk ik gewoon van jongens, zat er nou op dat helmhout zit. Dan denk ik net dat het echt vrolijk is. Ja, maar... en dan zorgen we weer het schip is daarachterop. Ja. Dat is een aardige, dat kan ik niet meer ontkennen. Nee, maar dan moet je... Ja. Nee, maar een grove inschattingsfout. Ja, het kan gebeuren, maar dan moet je zeggen, sorry, dan moet je maar de wegwezen. Stut tussen de voeten naar de Walta. Vind ik wel. Hier hebben we de koprinders. Ja. Daarvoor Snits. Nou, hij moet hem, en dat is met de Zwaan denk ik net oors. Hij moet hem ook goed krijgen, want er was met Silder nog een slagje dwam hadden. Had ik het zo zocht ten opzichte van wat ik kreeg zeg van achteren in naar de tonnen. Of het moet wat een verbeeld, of heet het een vertekend beeld. Ja, ze krijgen wat leger. Ze gingen hem in het begin heel goed, dacht ik, uit de walwij. En dat of hij hem heel min kregen en dacht ik, weer de gok. Maar als je lang wacht, kan hem ik niet rijden. Die kan hem ik niet, hij krijgt hem nou weer wat rommer. Dan zullen we dat de fok wat losgeeft. Dan hoeft de skipper
Haast niks om zijn helmhout te dwan. Hij stuurt hem nou weer omheen. En nou weer omheen. Dus hij komt weer. Dat wil een heel eind omheen komen. Krap. Maar dan had Langwaar het voordeel misschien dat hij al wat heger zit en wat de jetter krijgt. Ja, dat die hem er wel. Kijk eens toch wat. Ja, wij kennen de Wienkrecht net 4 leren, maar het omstandigheden liet je wel wat hetzelfde te blijven. Hè? Ja, ik denk net dat er volle verhoren is, nevens wat waarbij ze in begon binnen. Dat is het zinnen draaien, denk ik. He, wij noemen dat is een wel een koeltje. En ja, dat is gewoon ja, een liedje draaien. Dat meer is net. Hij verzekert het al. Om het denk ik aanst nog weer eens een keer. Of hij moet hem heel goed krijgen, maar het zal wel een hele grote opzitter worden. En dat is, dat zijn levensgevaarlijk, want hij hier een keer stil lezen. Ja, je moet gangzielen van tevoren. Je liet het dan maar wat rommen erin gaan, maar je moet gang hebben. Want door die gang, ja, dit is wel een heel lijn. En Langwaar, nieuwsgierig, zit wat heger, krijgt hij hem jeder, kan hij hem wel onzielen. Want dan komen ze tegen bij elkaar, ja, nee. Want dan kan het dan maar. Dan beter maar wat jeder besluiten. Jappie moet nog 2 keer draaien in ieder geval. En dit is een heel kwad slagje natuurlijk, maar ik ben er bang voor dat Langwaar het ik net opredt. Langwaar, ben je nou achter? Snits maar een heel kwad slagje en die mag dan even een beetje via de tros zetten, hè? Want anders dan, als het wakker draait met zo'n wien in die wegen, is het lijst ik helemaal stil. Hè? Dat is... Dit kost meters. Dit kost meters. Het was krijgstaans en dat, ja, ik bekend nou net zien met Langwaar. Als je net iets hetzelfde hebt, dan maakt het daar net zo vol uit. Nee, die redt het ik niet op. Die redt het ik net op. Nee, die doet het ik niet. Die moet ik nog een slagje maken. Dus dat, dit maakt het net zulke grote dingen voor Snits. Dat ze dichterbij komen, laat ik het zo zeggen. Je wilt het idee wat Langwaar nou doet, die draait wat jeder. Dat die uitslaat, Jappie van Snits die wil graag dan zo gauw mogelijk weer uw bakboord voortvallen. Dat je dan toch wat stiller lezen. Voordat je weer wat gang krijgt om die tonen te komen, zeg maar. Ik weet ook niet hoe groot dat gaat nou daarachter is. En de enige die hoe die stuurboordtonnen gang is, dat is Ljoutwest. Tenminste in de varijn. En die oren die ben lemmer en die ben al hier hoe die stuurboordslag gaan. En dan Sjurwik, dat is mooi. Een heel iets beetje wie met het helmhout er haast dwars achter. Ja, klopt. Het is heel negatief voor de snelheid, maar oors krijg je hem gewoon net door de wien. Nee, klopt. En nou, ik wil dus fok een beetje bak houden. Dat is, dan wil de fok al naar de andere kant, maar de harde fokken is hem even wat chin. Om dat vlaskip door de wien te krijgen. Dan wordt het helpt maar de turen het skip wat door de wien. Dit heel starig al hier, maar deze man, Hamarje. Ja, daar zit een redelijk gatje. En dan hebben we het oer Jappie Visser, die al om de bopperste ton is. En nou giet ik Harmen Brouwer van Langwaar als tweede om de tonnen. Deze ben nog makkelijk te noteren. Ja. Ja, de man. Die man en nou en dan kun je zien dat Jappie, ondanks dat er 2 keer draaien moest ik met Langwaar, dat je toch dat gat wat je heen, dat je dat nou ook wel behouden. Maar die jongens hebben wel, die 2 hebben wel een gigantisch gat maken met nummer 3. En dit is ik echt concentratie houden in die boothandeling. Om dan toch, als een beetje gong gaan, om die gong erin te houden. Klopt. Want ja, je verbiedt je even dat je die tonnen het heli kennen, dat mag je accepteren. En dan mag je soepel zullen blijven. Ah, juist, ik weet niet wie nou als nummer 3 is. Jenne Woord. Wat gebeurt hier nou dan? Dit is denk ik een bakboord-stuurboord kwestie met lemmer. Maar je kan wat vertekenen, hè? Maar... Ik kom protest uit. Ja. Dat ken haast net oors. Ja, ik zeg hem al. Op de achterdek. Ja,
En waarom dan deze, hier zit ik saffelen rondomheen. Nou, we komen er straks wel bij met de boot om te zien. Ik meende dat ik wat zei dat er een vlagje omheen gehouden was, maar Jenne wordt gong voor de Lemmerdel. En dat liep vanuit deze positie dat dat lang net kon. Ja, Lemmer moest heel, tenminste dat zeggen wij ook wel, Lemmer die houdt gewoon deel om hem net te rijden. Dat, en dat het daarnaast ik nog treft dat je daar toch de tonnen net heli kennen. Ja, dan ben je helemaal, ja, ik shut dat nou dan nog niks. Kenvertekening. Ja, ja. Maar Ja. we zeggen het schip wel draaien en van koers ook in, maar... En misschien praten ze ook wat af, want het ging zo Je weet het wat dat is. redelijk rustig al hier. Maar het is een eindvoort. En dan zien we wat er gebeurt. Ljout, die is als enigste eigenlijk in het begin de eerste zeg maar, de stuurboord slag ingaan. Op de, ja, de zee in zeg maar. En die komt er, als ik het zo zie, komt het er net goed uit. Dus dat is dat net de slag. We zullen het eens even controleren. Het zijn alle hier redendoekjes hier aan boord. Ja, Maar ik zie nog geen in die wand. nee, Maar dan met die aan de andere kant hing je. dan hebben ze er even nog aan, denk ik. Dat denk ik. Voor eerst geen protesten. Die van wat zijn zullen nog in hing je, Cindy Jouwer. In het begin weer er even een akkerfietsje tussen Akkerum en Drachten. Hier liep bij de tonnenrekken en die had hem 2 keer rond. Nou, het Lemmer hem nou helpt. Dan gaat er van, nee, ik En niet. dan gaat er van 5 naar 3. Ja, Ja, als je dan, maar dan is een situatie die zich haast niet voordoet. Hij pakt hem nou weer op. Maar je kan nou echt zien. hij krijgt hem gunstig. Ja. Maar we zien het. Ze hobbelen een beetje, die skip. Dat zal- had er al eerder doorheen. Die wegen staan er nog wat. Het is net volle, maar Nou, hij redt het op ook. Maar shit, dat is dan niks aan. Hij had een skip, het dot. Tenminste, hoe we dat zeggen. Hij heeft hem goed aan de praat. Dan kan dit ik. En hij redt het wel op. Dus hij komt op als redden om de tonnen. Hij zielt alle dagen vooruit. beetje, oh Jan. Hij had wel alles nodig. Hij Ja, laat het eruit zeker. kniepen. Als hij krijgt zijn koers houden hier, dan hier het wat noffelijker aan. Sure, je wil er wat voortzetten. Die tonnen die deint wat. Het is wel volle concentratie. Maar er zit nog gang in het schip. Er zit nog gang in het schip. Kom goed. Ja, Door ik nou wel te zeggen. ja. Hij heeft gangen nog. Het gangen nog. Ronde. Mag net de hut. Del sturen vanzelf. Als je wat als voordeel wat bij de SKS heeft. Bij sokken, dat is met de geek. De tonnenrijtje meest. hè? Bij de IFK is je dat net al zei. Nee, dat mag je niet in deel. In het begin wel. Ik heb nog wel een tactiek gewoon dan om het hele tuur het zakje te litten. Ja. Dan Moet jij rollen er eruit? mooi onder de tonnendeel. Ja, dat is weer Ja. reglementair. Er zit nergens. Nee. Dus dat ben al hier. Ja, stred. Alleen maar om de tonnen. En Fiat, Jenne Woord. En ik denk dat Pieter daartussen kroepen kan. Dan hebben we toch een Stuurboord. aardige verhoring. Dan is hier in de grote verliezer, is denk ik wel. Of grote verliezer. Ljouwert. Ja, toch? Ja. Dat is, en dus je nou ik dat de grauw daar toch wat naar voren scharrelt. Dit is Dracht. Ja, de Maar die komt door stuurboord. Dit is een hele club die gewoon nog elkaar aardig vasthoudt. Akkerum is 4. Is grauw toch? Weer vooruit scharrelen, want grauw leidt nou 6e. Die is 2 plakjes niet voor. En dat komt vooral omdat dit scootje, de Leeuw met Ljouwert, een aardig een achteruitzak is. Die komt nou een zonde, denk ik. Ja, een zonde met tonnen. Willemswagen is de grote verliezer van dit rak. En hier zien we Klaas van der Meul, die de takkenfietsie mooi. De Jouwer hier. En natuurlijk, die had de vlagen er nog in.
Ja, het is achtste met tonnen. De hele mannen die komt. Nee, ja, dan mij, is het de hele mannen nog die achtste. als achtste de... Daarachter wil het zijn. Ja. En hele tijd de tonnen wel. Ja, die het net zo volgen. Dan moet ik dan zien dat er dat op redt. Hebben we van de week al alle jedders, jongen. Ja, dat redt er net op. Dat wordt hem niet. Dat ken nog. Hij heeft de tonnen heel mooi. Ja. Tje. Ja, dat zo. Je Ja. kent mooi Sjen nog. Ja, hij had de draaien erin. Hij had er, ja, ja. Oh. Het is... Ja. Nee, hij bleef vrij Ja. van de tonnen. Wat zijn. Ja. En die noteren we dan op Pietje had nummer het mis. 9. Pietje had het mis. Ja. Wat zie je dan? Zuidwest? Nee, dat zien het zal drachten wezen. Ja. Die komt erom. Ja. Alweer fijn, denk ik. Ja. Drie hier achter elkaar op het tweede plakje. Eindig in het eindklassement. Altijd die volle strijd met Ja. Grauw die iedere keer in een plakje voor hem weer. Maar dit hier nog net zo best. Nee, het is... ik heb... ach ja, omdat je er natuurlijk ook wat dichterbij staan bij die beide man. En dat is goed dat het... ja, dat moest natuurlijk ook wat kantenmeters inleveren. En ze woont Tiberi, dat moest haast 6 kantenmeter worden, 4,7 afvallen. En toen heeft het toch de beslissing genomen om nou ja, het hele speeltje ik uit elkaar te halen. En nou ja, alles, nou, ik ben er een keer bij geweest dat er in twaan lag, alle dekken eruit, het roefklei op het beton. Dan denk je bij jezelf wat dit ooit weer wat wordt. Maar je beginnen dan in de maart is wel mijn heel nice schip. En dat is net om de jongens erin wezen om dat woord te praten. Maar je moet wel weer opnieuw beginnen. En nou ja, op zichzelf gaat dat best wel. Alleen het is nog ziekje soms. En dat zie je wat ik weer. Het scharrelt dan wel weer wat vooruit. Ik weet het. Wanneer hij om een tonnen kwam. Nou, ik heb het idee dat hij dat wie er gewoon wat achteruit scharrelt. Hij wie nou half door mijn tonnen. En wat wie er in het begin? Ja, nou ja, hij ziet wat bij datzelfde clubje, maar hij nog net het vermogen om vooruit te zien. Nee, dat kan Zuidwesthoek. Zuidwesthoek is waarschijnlijk eens 12e zo'n beetje om de tonnen. En daarachter zit die ouwer. Dan hebben we Huzum nog, denk ik, die ergens... En nou liep het er toch lang waar. Het liet een beetje dichter bij Snits te komen. Ze kennen wat heger. Ze kennen wat heger en hier een mooi beeld van al het publiek wat je weer machtig naar Starum kwam is. Fantastisch. Het is hier een grote openlucht arena zo'n beetje hier. En die sjuggen de Snitse pan nog wel voorop lezen, maar deun op de hielen zitten toch lang waar. En tactisch is deze slag nou wel duidelijk, hè? Er is haast geen meer die de C op get. Nee. Dat heeft natuurlijk wel mij en ze kennen nou ik net followers, hè? Dan zit het hele speeltje, denk ik. Nee, ja, de andere kant kennen ik net naar Staven en dat brengen. Dus eigenlijk gaat alles nou in wezen de stuurboordslag in. Nou, hier is de toren, hè? Hier wordt het wat ontjept. Hier had het enigste punt weer de pijlers even wat te doen, hè? Dat klopt, ja. En ze zullen nou beziekje natuurlijk. Die slag ze 4 mogelijk trots te zetten. En wat dat betreft is het wel weer een mooie baan. Want voor het publiek wil ik wel eens wat 4 aanwijzen. Ja, nee. En nou komen ze natuurlijk deun je bij de dik. Want we hebben cracks, jongen. Ja, als het 10 meter stros zet, kan bepalend wezen als dat nog een hele trage slagje op Hellimast. En dan zie ik dat Snits hem heel langzaam draait om zo heel mogelijk in het veld te komen. Hè. Dus Jappie, ja Snits. Jappie hier misschien wel wat jij dat draaien wil. Dat valt mij trouwens naar het in zo, want ik zat de Swuttensjoch. Dat kerst nou mooi zien aan het pijl van die jongens. Dan valt het me naar het in zo dat er zo volle wetter stiert. Ik ben wel eens plakken dat ze minder wetter onder het schip hebben.
Ja, dat was nou natuurlijk, zoals Harm ik, die willen eigenlijk graag nou ja, net al te vol in de wien, of in de smarrige wien komen van Jappie. Dus die krijgt een beetje hegen nog. Juist, Ik een beetje dat je wel eens skip keer een wien langzaam krijgt. op snelheid, zoals een opstekker even het skip lucht in de wien wat heger op uitkomen litten. Dan is het vrije wien haast. Klopt. En nou kan toch een snitse panden wel aardig heger weer uit die wal waar komen. Maar dit, zo starig. Maar ze zitten dicht op die wal, hè? Ja, boe. Maar ja, dus, ik weet het niet, we kennen nog net zien, maar de tredder die is nog net eens om die tonnen heen. Of het met zou wezen dat die de orenslag toch ingang is. En dan komen ze wat heger uit. Ja. Dat is duidelijk te zien. En, De lemsters die zitten nog in, die winnen stredden. En die zitten nog in dat. Dan kun je wel zien dat de skippen die nou uit die gateway komen van de Wienau, dat die vleugel die komt uit de diekwei. En dat houdt in natuurlijk dat die de Saas Lemmer, nou, die hebben we nou uithalen denk ik omdat er om de tonnen heen wil. Maar dat die vakken die staan heel vier naar voren daar. Dat de wien wat noordelijker geworden is. En dan kun je nou ik zien denk ik naar deze beide skippen. de tonnen zit ergens onder snits. Ja. Maar ze horen al Heel gewoon. Want ja, op het laatst omheen ken je nooit. Maar vallen kan altijd niet. Juist. En vallen is dan van de wien draaien maar je skip. Dus ze beziet je nou om marge te bouwen. Wil ze zorgen dat er mooi de tonnen sleept wordt. Maar ja, dan zie je toch wat wanwollen. dat is dan toch de orentonnen. Want deze man zit al in het kruisrak. Dus ze mooi nou net om die tonnen squarren, hè? Of ze moeten dat denk ik elke van de morgen bij de route bepalen. Dat ze zeggen van nou dat mij bedwaan. Nou ja, in ieder geval maar het onjong wezen. Ja. Maar een fluitje op, maar dan is het nog altijd zo dat het haast net mooi dat al on het kruisrak begon binnen. Ja, Dat ze door het wel. Maar dit is de orenton, Ja, hè? ja, klopt. Dit is Ja. de tweede. Deze Dit is met de de gele wedstrijd pet. Sure. En sure eens even wat voor marge zal het inbouwen binnen. Want ze gaan natuurlijk de schrik van het vorige rak aardig in de voort. Dus we willen net nog een extra slagje maken. En dat betekent dat die wien behoorlijk skift. Ja, nou is het hele kruisrak er in principe uit. Hè. Dat is, nou is het ingeslagen naar de dik en dan, want alles was nou oorsdorst. Dat is eigenlijk nadelig voor die. Dus dat is wel heel jammer. Grauw. Mooi Ljouwerts. Vierde denk ik, vierde, zesde. Ja. Die is ze krijgt als zesde om de bopperste tonnen. Ik weet net waar nou Pieter Meter is van Akkerum. Want die scharrelde daar ik nog om natuurlijk. Het is wel het idee dat, gevoelsmatig idee dat er nou een beetje meer druk is. Nou, Pieter is ik, die gaat denk ik toch, die neemt toch de orentonnen. Maar de hoop dat er misschien nog romer wordt. Ja, dan komt het op het verhaal wat Hilke was het ook correct zei. Dus dat is die dat raak is, maar ga ik net mee die tonnen slepen meest. Maar het is mooi zo'n op een delbaan, ik ga het net te voorkomen. Nee. Want ik bedoel, er zit altijd hartvol in het rak. En vooral als het uitlaat. Ja, Akkerum die kiest voor de horentonnen. Dan wat ze nog al natuurgen horen. Ja, en dan komt dan ik 4 onder die ton uit. Dat is ik net een super tonronding. Het is ook altijd lastig natuurlijk als het vanuit het Vlaarderwiense rek in je kan uit de orde wienen was. Klopt, misschien. Maar zijn relatief van die ton houden is. ja, dit is toch wel wat minder. Ja, die eerste die. En dat is al je weer in het voordeel van Grauw. Ja, Want Grauw. die skarrelt zo langzamerhand toch iedere keer. Ja, ze zijn nog net bij de bopperste tonnen, maar die ziet een Jenna Waterloppen komt en die loopt op het 4e plakje. Ja, wat ik kreeg zeg wie dat Jenna Waard net goed om die tonnen kwam en Grauw er al tussen zeg maar bij de tonnen. En hier lijkt het toch dat er weer wat meer druk in tuur Ja, komt. Wat rommers, ze kennen natuurlijk ook wat rommers zielen, want ze hebben wat marge aan, maar er zit weer wat meer gang in de scootjes. Ik heb het idee dat de langwater een beetje dichterbij kwam binnen, net als de vorige keer. Ja, toen moesten ze die 2 slagjes maken van tevoren, of eerst naar het stuurboord en toen bakboord weer om de tonnen. Ja, dat ik nou zo dan is in ieder geval net verder voort
voortgaan. Uit die 2 ben er wel een heel lijn uit. We noteren, nog heel tijd. Vanaf de start op nummer 1. De snekerpan Jappie Visser. Nou, als het wadden om de tonnen. De langwaardenscootje Harmen Brouwer. En dan gaan wij even pauze haast. Denk het al, ja. En dan hebben wij even tijd om te luisteren naar Janne Wietske de Vries, de burgemeester van Zuidwest-Friesland. En die heeft hier meerdere scootjes op het water varen. Zou zij nou ook een favoriet hebben? Ja, ze zijn al even zelfs favoriet. Hè? Dus ik hou altijd een heel soort kansen op het kampioenschap. Maar prachtig. En ik ben nog een grauwster, dus daar luidt mijn hart dan ik nog. Maar als burgemeester van Zuidwest is het natuurlijk een topdag. Hè? Ja. Waar zul je de wedstrijd volgen? Nou, ik zag eerst even hier van de kant en dan ging ik het wetter op. Dus lekker van het wetter, Sjen. En ik denk, Joet bij Starem. Als we even zeggen nooit waar, de wien, het wetter, dat wordt een prachtige dag. Ja, het is natuurlijk prachtig zielwetter. Hè? De zee nemen ze het hier. En dat ken ik altijd wat verschil maken. Het is toch oors op het binnenwetter. Dus dit is een prachtige baan. Ik vind het een mooie wien. Dat verneemt het nou al. Het helpt een beetje om, lijkt het wel. Dus dat wordt een prachtige zielerij. Nou, jedden we van de commissie van Grauw dat het best lastig was, want het scootszeilen is een evenement worden. Is dat in jouw gemeente Ixa, dat het scootszeilen als geheel als een evenementsjongen wordt? Ja, dat doen we met alle scootgemeenten. Dat hebben we al eens uitgepraat en dan komt er een vergelijkbare vergunning in alle gemeenten. Dus dat maakt het eigenlijk makkelijker uiteindelijk voor de organisatie. Dan weet iedereen wat er rond daar is. Nou, en het is een van uw stopevenementen in Friesland. Dus dat was een goede regeling. Dat wie de burgemeester van Zuidwest-Friesland, Janne Wietske de Vries. En die wil het goed regelen op de wal, of van de wal natuurlijk voor het wetter. Maar waar het ook goed regelt, is het Lemster scootje. Net voorop, maar hij zult zijn concurrent Grauw achter hem varen. Op het tweede. Dat in de hemel prijzigen en de skippers ik. Maar dan moet er wat mooi gebeuren als de wien wat draait of dat de aan de ene kant heel gunstig is. Maar als het noordelijker wordt, Ilke, dan zit naar de dikmatten. Ja. Naar de ingang van de haven, zeg maar, om wat te doen. Ja. En is die ronde daar? Lemmer. Die zal wel eens treden, denk ik. Die luidt
op het derde plak. Ljouters. En dan Ljouwert er toch wel wat dichterbij scharrelen. Ja, het, Dat gaat wie aardig grutter, want Ljouwert wie is ze krijgt op een zandenplak. ik ben wel benieuwd wat er met Pieter gebeurt. Want die is denk ik haast als enigste die de zee-ingang zeg maar de slag onder de wien op. Weet die nou haast niet komt. En Grauw komt er ik net echt uit. Hè? Die had ik keersen voor een tussenslagje om wat uit die skip mooi te komen. Die zit nou weer niet aan de woord. Maar we kennen het straks bij de bovenste tonronding. En hier een mooi shot van de wal van Lemmer uit de luchtwaai. Grut God, Hilke. Ja. Maar 1 en 2 en dan de treden. Want de treden is er nou. Ja. Ik zei Lemmer, maar het is staan. Ja. Hè? Ik ben alweer aan het vooruitrekken in het krijgen met analisten. Maar we zitten het vanzelfs op staren. En hier is Lemmer. En die tonne is nog. Ja, de Leeuw die het. Nou, ik moet dan zien dat die het Lemmer wel tred om een tonne komt. Ze zijn nou echt weer aan het cruisen in dat rak. Hadden ze de baan dan Safir verlijnd, maar het luidt volle leger. Ja, dat wel. Ja, dat is helemaal gelijk. En Lemmer ken je ik in ieder keer weer wat heger. Die had een tussenslagje maken liggen. Van wat de slag. Maar dan had hij eerst nog een vol groter voordeel gewoon. We zeggen dat Snits en Langwaar helemaal tot ongen. Nou, haast op het dik zielden. Ja, klopt. Het skaat van hun skippen kwamen oer het publiek heen. Hè. Maar Ljouwert had een mooi slagje maken, want dit besjuggt het al een beetje aansturen van Lemmer. Die hicht er aan het haar of kiest hij ervoor? Nou, maar Ljouwert die had zijn plakje weer ompakt. Die wie uit de start op een vierde plak. De zakken doen wat aan, een zondeplak. Ja, maar die nou naar treien gaan. Die gaat nou nooit treien. Ja, en een heel goed kruisdraak draait. En ken ik mooi de tonnen, dus die slaat ik wel gelijk een aardig gotje. Zeker, ja. Het is Ljouwert die verrassend om stredden om de bovenste tonnen komt. Verrassend omdat hij een aardig godslijn had. Nou, er had wel weer een gigantische skifting, denk ik toch wel weer in de wien west. Of was het ook zijdes over het verhaal van dat ze dat toch dienen, zeg maar, met het verhoring van die ton, het verslepen. Het valt nou toch net uit. Dat, ik weet het wat Pieter de vorige keer zei, Fiet de Look. Nou, dat houdt er. Ja, hij komt weer eens aan boord met Grauw, dus hij komt weer eens 5 om de tonnen. Dus, dan is dat toch net zo heel negatief uitpakt. Je wilt jou wat oors, hè, maar hij had zijn plakje wel. En dan zeggen we nou, Lemmer die had wat kniepen om een tonnen heen te komen, maar dat zal ik slagje. Die noteren we dan weer op een fjouwer is er in je plakje afzakken. Maar dat bij mij een opzitterke dwang. Dan kun je zien hoe bot dat die schepen dan voort zaaien. Ietsje meer marge. De fok kilt nog net. Dan zijn eerste opzitter. En dat jouwt Igelieke een beetje voorsprong. Is nou in het liedje hele wie een rakje krijgt. Hè? Dat is wat snelheid haast. Want Akkerem kan natuurlijk met volle meer gong op hem dendrien. Ze vier woord dendrien praten kennen met dit waar. Maar komt als 5 dan. En hier dat plakje, ze krijgt ik. Zeker de Grauw, ik hetzelfde bleun. Ik hetzelfde bleun. Mooi wit scootje. Ja, we hebben grienen, we hebben bruine en wit. En we hebben 2 wieten.
En waarom die kleuren, Pieter? Ja, vroeger werd eigenlijk zo dat de bruin, die kwamen uit de hoeken van de Waarden, zeg maar. Tot, ongeveer tot grauw daar, ter hennen. En de green die kwamen dan meestal wat uit de Zuidwesthoeken wij, zo wie het verhaal meestal. En de wieten, dat wie uit het algemeen de meesten, vroeger gingen de meesten die naar de merken gingen en naar de kermis en naar de merken. En met de, die zeg maar met de zweven en met de draaimolens, die doen toch uit het algemeen de luchtere scootjes zien. En dan ging het verhaal, ach die hien wat meer tijd. Dus dan maakten ze maar wit. En, wat minder smarig werk. Nou, zo zegt ongeveer best. Dus dat wie het verhaal een beetje. Maar dat bruine en dat groene, dat wie was ha. Maar dat ben ik de drie kleuren die tast hier binnen, hè? Want ik bedoel... Ja. Je kent helemaal dat stuur wat slagje, die komt ik ergens uit die Maarwei. Want de grauw is nou 6e. Oeh, wat dit maar kan. Dit wordt krap genoeg. Ja, dit kan dus net. Dat is... want nee, dat wordt hem net. Is hij op die Trodewien? Nee. Zie je het toch nog een... Er zijn een aantal risico's die je rennen op een bepaald moment. Dat je denkt van ja, ik wil het heel graag. Maar ja, het wordt hem niet. Nee. En dat wordt Drachten op zo'n. Ja. En de hele mannen hebben voor eerst even scrossen, want die moet nog een keer op nij om die tonnen heen. En wils deze hier rond prutsen binnen bij de boppentonnen, hebben we toch snits en lang waar daarachter in beeld. Ja, dan wordt die dezelfde slag zetten. Er is hier die bot auszak, of bot, maar die auszakt. En dat is dan nou op dit moment toch wel geen woord. En ken die op die Trodewien? Dat ik wel gevaarlijk. Ja. Ja, dat... Er worden wel risico's naar hem. Hij is wel Trodewien nou, maar hij draait in de cirkel, dus... Chillisjen. Ja, nou hij is wel op die weer op gang. Ja. Hij hindert in feite amper het orenscootje, dus ik denk dat dit... Dit erin voor mijn sisser al. Je dat dan 8 Hilke, die Jenne Woord? Dan heb ik Jenne Woord op 8. Westhoek op 9. Die is nooit niet voor een scoot. En nou is het even de vraag uit jouweren. Hoe het verhaal om wat er al hier gebeurt. Als hij de tonnen helpt, dan zou je dat zien om die tonnen heen te komen. Maar dat maakt nog zien. Ja, dat redt er denk ik wel op, maar dat heeft wel een gangje. Ja, daar is Veen ik nou weer. Ik noteer toch het Veen als het ziende. Ja. Jouwer Alve. En die had heel tijd nog een protestje van die onvoorervaring jij daar op de midje. Nou, er zijn twee die dat al verschrikkelijk uitrennen. En dat zijn de snitsers en dat is lang waar. Want die komen daar alweer achterom. Ja. Hè? Dit lijkt het haast dat er een ronde lapt wordt. Ja, dit wordt heel gevaarlijk. En laten we het eens even over het gotje gaan. Ja, het blijft een beetje hetzelfde. Hè? Ja. Hier zal denk ik, ja, ze willen natuurlijk wel graag de snitsers voorbij, maar... Het wordt ik in wezen, als het snitselijke hut kan, ik bedoel, dan wordt het een hele toer om er voorbij te komen, maar je net bij het beziekje. Dan zit dat over de slag in maat om vrijheid te creëren en om te zien wat er om het eind van de rit gebeurt. Ja, en het moet toch wel heel raar in dat je het waarde plakje net behouden. Want er zit wel zo'n gigantisch gat tussen 2 en 3. Dus dat zou het even wat weer hier. Nou ja, dat zou ik, ja, dat klinkt altijd best. Maar ja, ze zien ik voor het klassement, hè? Ja, maar goed,
Ja. 32,9 staan ze. Ja. Dat Snits stiet een paar punten minder. Die stiet op het 5e plakje. Maar ja, die schoot ik wat op. Zag Jenne ik. Wout die had 26 punten. Die stiet daarvoor. Maar ja, die krijgt er ook weer aardig wat bij. Ja, die zak het ik naar beneden. Die wie nou als 8. Ja, als 8 stomme tonnen. En in het begin weer even het treadline. Het even treadline dus. Ja, het gaat je bloot wakker gelijk. Ze binnen Dan gaan we huizen net als mij een stolf door mijn ton. Daar ziet Jouwer, die ziet de krek boppen. En dan hebben we het achteraan. Ze binnen een hele lengte voor. Een heel kruisrak. En dat de meesten hebben keer net zo vol hoor. Wat had Harmen Brouwer nog voor plannen in zijn herenhoed? Wat kan hij er nog uit toveren om de snitsers te bedriegen? Want ondertussen zijn we al 1 uur en 20 minuten aan het zielen. Dus zoveel langer zal het straks ik net door. Want ik zei in de 40 jaar, dan zal die treden. Dat tredderscootje zeg maar, wie dan ik maar is. Ja, kent je wijk niet zien. Dat is denk ik het zo lemmer wezen kennen, maar het is oud. Ljouwert, jiet ik de slag naar de dicta. Nou staat hem. Grauw wordt dwongen, lijkt het, om de stuurbootslag te pakken zee op. Ik had het idee dat er weer een licht beetje druk is in de teugen. Het leidt alweer weer een beetje. En dan wordt het alleen maar makkelijker zien voor deze man voorop. En ik heb het idee dat ze hebben al in nou wel de lood uit. Maar die hebben al in wel heel eind voor de staag. Het houdt in dat het net terug van achteren komt. Sjurk nou eens even het beeld. Heel de achterin, dat laatste puntje nou het beeld wordt, dat is Ljouwert. En daar zitten deze 2 mannen. Dat lijkt het wel een A- en een B-klasse bij de SKS te wezen. Een 2 in de A-klasse ook. Een 2 in de A-klasse en de oren tolven in de B-klasse. Want wat een verschrikkelijk godslaan deze 2 scootjes. Snits en Deun erachterlang waar draaien nou om de bopperste tonnen heen. Ze moeten er een touwtje aan hebben, Wilke. Ja, nou, het is... want Sjurk, we kennen nou straks mooi zien. Nou zullen we straks achter in beeld Ljouwert verschijnen. Ja, daar is hij. En dat is de afstand. En dan moet er ik nog eens een keer een hele slag maatje. Ja, hè? dit is een gigantisch gat. Hoe ken dit? Ja, ik denk de vorige slag had deze jongens, de beide 2, ik een heel groot voordeel had, dacht ik. Want toen wien zij met die route bezig. Tenminste wien met tonnen ontslepen. En zij hoefden nou ook maar 1 slag te doen en dat wie naar de dik. En dan konden ze de ton ik hellen. En die schip die erachteraan kwam, die heeft volgens mij vol meer cruisematten dan die eerste 2. Ik denk dat ze hier natuurlijk al een gat. Maar deze heeft zij volgens mij het grootste gatslijn. Ja, dus. En nou wordt het straks ik nog spannend. Want stel als nou in die achterste scootjes te lonen komt, dan mag die tactiek ik weer onpassen. Want daar is een soort hinder van haar. Hè? Ja, zeker. Ik weet net altijd was Safie commercieel. Maar als nou toch elke die erachter zit achter deze beide man, Leeuwt is er een beetje uit. Maar er is toch ik weer een hele groep van denk ik wel een stuk of 8 scootjes die toch weer heel dicht bij elkaar zitten. En daar zitten onze klassementsleiders tussen. Ja. Lemmer en Grauw, laten we die vooral even in de gaten horen straks. Zitten wel weer heel dicht bij elkaar trouwens. En als dat zoals je de 4 en 5, 6 denk ik, Grauw. Lemmer kwam niet zijn 4 om de tonnen en Grauw 6. Ja. Maar ja, dat ken je niet verder wie ze raken. Ik werd alle hier verhoren. Als je dan gaat ten opzichte van die andere schepen, de 3 en 4. Want het fijne is er hier ik niet bij. Het is al hier weer afhankelijk van wat er van Justerau, wat er daarvoor gebeurt. Het is nou hartstikke 4 natuurlijk. Ze horen de beginst wat omheen te sturen. En dan die winder haast de waar zien. Dan zie je die van... Want dit zal nou de tactiek van Harmen wezen. Om te bezieken aan boord aan de binnenkant te komen van Snits. Ja. Om
Om als eerste, dat, natuurlijk wordt er als eerste, maar dat hij voorrang krijgen moet van Snits om die tonnen te ronden. Maar ja. En dan zoek dat de loten er maar eens uit, Harry. Want dit werkt in wezen hartzuiver averechts. Had er Safir voor de staar. Hij liet hem nou ook het zakje. Hij houdt het op. In de zin van dat hij die slag net meer beziekert. Snit stuurt ik gelijk al. Met die gewoon gelijk verdediging. Dus de vak is nou nog een heel eind voort voor de staar. Het is zuiver haast. Hele wien haast, ja. hè? Shirt wel onder wimpeltjes. En nou opletten, want er komt een bakboord skip aan en zij lezen op stuurboord. En dan kan je wel 4 achterlezen. De rjochten van bakboord stuurboord bleven jilden. Iedereen gaat toch diezelfde slag in. Hè? Ja. Maar Krek kwam toch, Pieter kwam er net zo raar uit. Die kwam de route daarvoor als 5e. En toen zijn we al van, nou, hoe zal dit uitpakken? En die kwam toch weer als 5e om de tonnen. Dus dan, ja, je wil graag wat winnen. Maar... Ja, maar hier is een gatje op grauw en dat hier er in het Varenwiense rek net, want ze gaan boord aan boord. Ja, dan weet ik net wie dat dan nou dien het, zeg maar, de andere kant uit. Dat dat nou Lemmer is of een oor. Er is iemand die heeft het onderwaarde om de andere kant uit te gaan. Dit is Willem Zwager en dit is Lemmer. Die maakt het nou toch. Die de oorvalslag C op. Nou ja, dan is het alles of niks, zeg maar. Het is, je kan het heel wat verliezen en je kan natuurlijk maar Grauw, die ziet achter hem. Hij zou eens verdedigen matten, zo zei ze. Van we zullen zien hoe dat uitpakt. Maar ja. bij jou het hier nou aankomt, ligt het een aardig godslijn in een keer. Wat opvallend. Dat in je rak scootje zag voortrainen kennen, dan zit er toch nog een soort in die wedstrijd. En zie je dat ja, ik weet het hoe stoot daar hoe denkt, maar ik word die meestal nou ja, een beetje toch erin het volle wien, een beetje aan de kant van waar de Turksteert zeg maar hebben. Ja, er is nou hij heeft een gigantisch godslijn. Dus dat heeft toch wel het grootste voordeel om toch die kant wel uit te gaan. Dan heeft denk ik Pieter toch een beetje geluk aan in die. Want hij ziet nou weer haast in inslag. Het Louter scootje haast in inslag naar die bovenste boei. Hij moet nog wel een slagmaatje, maar hij heeft er net z'n 4 meer aan. En dan maakt het een gigantisch grut. Gaat mijn Lemmer nou. Ja, het had nog wel een slagje maatje. Had hem net helemaal aanmaken door de diepte waarschijnlijk. Maar had een riante voorsprong op de Lemmer. Iets hoor, zei ik hoop net. Ja, maar ze zien. Ja, en nou zorgen we even het Grauwsterscootje. Ik heb de Pieterbult op. Die had Lemmer en Grauw. Die komen hier heel dicht bij elkaar. En Grauw had gewoon varang. Dus die is hoe bakboord. Dan is het Grauwsterscootje dat je Lemmer voorbij ziet. Lemmer had toch die slagkeer zijn C op. En die pakt heel min uit. Want Akrem, die zit er. Pieter Meter gaat 4 voor hem del. Ja, dan zo het sabbetje te kennen dat we een oren klassementslieder krijgen. Lemmer hem in de slag, kunnen we constateren. Ze zijn nog net bij de bopperste tonnen, maar Grauw ging rom voor hem del. En had ik een aardig gonkje. Het is hier toch wel. Ik moet haast zeggen dat Pieter Meter van Akrem toen wel redelijk gelukkig wijkam is, denk ik, dat er de C in gang is. Ja, want het is toch de hele tijd wel zo dat de schepen die naar de wal gingen dan toch volle beter uitkomen. Het moet nog haast een... Of de slag helemaal maatje, want
weet net waar, daar helemaal onder. Een keer deze twee, die gaan volle verder terug. En daar zullen ze wel aardig heeg onderin. Die laatste is dan de hele man, hè? Maar de sneek het pan had nergens last van. Nee. Het is goed weer een boppenslag. Als dan even juster was, Jost. Ik bedoel, de hele tijd op een bepaald moment kwamen ze als laatste. Dat van een winst rek in, juster. En nou, ja, het is ook een oren omstandigheid natuurlijk. Maar ze hier natuurlijk ik met z'n tweeën de beste start. En ja, dat is nou wel, dat doet nou wel vertuten. Grauw, maar denk ik nog achter Akremdel, ja? Ja, denk ik. Maar het is nou ik weer stiller, volgens mij, als toen Snits en Langwaar ze straks naar die bovenste boei gaan. Maar als nou juist elke hoef volle vaker deze skippen draaien, in dat kruisrak in verhouding met Snits en Langwaar. En ja, tenminste ik heb ooit eens een keer geleerd dat elke draai die je maakt, dat ongeveer 74 meter is. Dus dan best maar kijk zien wat er gebeurt vanzelf. Dat nou, Langwaar waard het ik net om. Die gaat weer toch ver achter Snits om. Ja. Komt iedere keer wat heger uit. Maar ja, het lijkt het nou inderdaad dat die Wienwol, zien ze de Bob en Ise krijgt nog een weertje voor de kop. Het is nou juist alweer deinende scootjes. Hadden golven meer macht dan de druk in de turen. En hier jou het om de bovenste tonnen heen. Ja. Nou, die had ik een heel gat maken, maar met Lemmer en Akkerem en Grauw. Nou, toch ik weer het idee dat Snits weer het gat een beetje groter maken heeft ten opzichte van Langwaar. Grauw. Ze krijgt zesde om de bovenste tonnen, maar komt erachter niet om. Komt erachter niet om. Hoe je dat betekent misschien, ja, dat weet ik niet. Maar... Nou, ze sturen al wat aan. Ja, zeker. Die hebben die slag heel maken weer, hè. Die kom ik in je kruid wal bij. En dan komt Lemmer, die komt er ik weer op bakboord aan. Dan valt het misschien toch nog weer wat taak. Maar Drachten schoot een aardig handje nu boven daar. Drachten maakt het een mooie slag. Het vierde plakje, denk ik. Grauw hoed amper aan te sturen. En daar komt Lemmer alweer. Ja. Dit wordt de spannende strijd. Kennen ze de tunnel aan? Door ze dat loon? Je Drachten met haast nog een keer draaien. Hè? Maar Lemmer kent hem heli. Zat nou lijkt het. Dan cross ik Drachten weer even terug. Grauw en Lemmer. Lemmer had voorrang. Grauw zal er achter Delmatten. En Jayer. Lemmer had zijn plakje weer om. Maar hoeveel scootjes komen er dan straks weer tussen? Want Drachten komt nou straks op stuurboord. En dan op bakboord. Ja. Pieter Meijer komt op stuurboord. Dit wordt nou wel weer een... Want je Drachten die komt er nou wel op stuurboord. Maar hoe komt dat dan met Grauw? Met Grauw. Want Grauw is ik nou draait. En door die jongen op die te draaien. Had dan net zo volle druk in de fok. Nee, ik denk dat Drachten erachter del gaat. Ja. En dan komt het bekoorlijk hard zien, hè? Hier is de strijd. Voorop is het redelijk beslist. Maar hier is de strijd tussen Lemmer, Grauw, Akkerem en Drachten. Het gatje tussen Snits en Langwaar is groter wordt. En het is voor eerst Lemmer die liek de slag te verliezen, maar toch weer als vierde om de bovenste tonnen gaat. En Akkerem draait er nog weer tussen. En dan zitten we haast weer in dezelfde positie als Nies krijgt. Maar je bent volleindig aan het strijden en dit kan op de finish nog wel heel spannend worden. Ja. Lemmer helpt de tonnen makkelijk. Akkerem moet nog op gang komen. Grauw kan er ik nog wel eens wel heen gaan. Want Akkerem moet die tonnen dan maar hellen. En Grauw het gong.
Ja, dat En redt dan er wel krijgt op, er denk ik. correct op Ja. tijd. Ja. Die grauw wat jetter boppen wel en dan... En Grauw heeft al wat meer gang, maar... Ja. We noteren Akkerum op een 5e plakje. Maar heel vlak daarnaast is het Grauw. Boord aan boord op een 6e plakje. Er die middenmoot is wel spanning, Elke. En eigenlijk net in je volle wisseling. De Leeuw die heeft een gat maken steeds maar ten opzichte van deze man. Van Fjouwer en 4 en 6. Dit werd ik nog een heel spannend verhaal. Want nou had het binnen zijn scootje wel last van het. En dat is Drachten en Jennewoud, denk ik. Ja, Jennewoud is het bovenste skip. Ja. De gebroeders Pietersma gezamenlijk om de tonnen heen. Drachten zullen hem wel redden, maar had nou wel een heel soort last van de wien van Jennewoud. Maar we noteren Gerard Pietersma, nummer zoon, om de bovenste. En daarachter Drachten op een 8e plakje. Want Logert Veen daarachter gewoon. Het dan ik toch nog weer een plakje pakt. Nevens de vorige route. Wie dat zien de volgens mij aan betonnen. Drachten is een plakje zakken. Nevens de vliegen. Maar het laat je dicht bij elkaar. Ja. Daarachter de Jouwer, ja, die zielt er wel weer terug, mag ja. Ja, dat is eigenlijk. Dan moet er. Ik weet niet hoe dat nou is. Juist er nou een vlagje wappering bij waar zijn? Ja. Ja. Ja, dat ken ik net mag je over, terug toch? zetten, want het is een verzekeringskwestie wezen. En dan heb je toch een papiertje. Ja, hier zit ik elkaar wat Het gatje in tussen het Snits, shockwetter. hè? Ja, de nummer 1 en 2 ben redelijk duidelijk. Je behuizem. De zeiden ze krijgen al Ilke, maar ze kan wel eens een rondje lap worden. Ja, want dit is een mooi beeld. De Snitse pan. Dan gaat dat maar krijg verdeel. Gaat correct af achter Huizemdel. En dat is dan nummer 14. Oh. Dan hebben we hier de uitzonderlijke situatie toch wel mooi op een delbaan. Dat het laatste scootje inhellen we door de koprenner. Snits. En dat Nou kan nog wel eens wat hachelijke momenten opleveren. Ja, hè? Want nou moest weer in tactiek aanpassen van Snits. Van, eerst had je een blakke C voor die, Zeker. omdat het altijd 4 oplijst. Maar nu had je maar een achterhoede te maaien zien. En daar had ik wel last van de wien. Ze hebben hem nog net, maar het is. Maar als het juist in wezen hoe Snits nou naar die tonnen gaat. Dan zoest haar service van hij redt het op. En ik denk dat Langwart nou al lijst krijgt van die skippen, die laatste skippen. En daar krijgt Daar denk is ik de hele mannen. en daar krijgt er nou denk ik wel een beetje lijst van. Want die schilder wil boven draaien, denk ik, boven Snits. Zie dan. Ja, dit is wel uitzonderlijk, hè? Want hij had hem nog net. Maar... En er staat net een soort wien Nee, meer. De nee, wien die het is, neemt al. En waar had er dan... Nou had Snits toch echt last wat van Huizem, hè? Ja, zeker. En dat had Langwart nog net. Kan je nog wat in gebeuren? In het nadeel van Snits. Dat is Gotchi, maar Langwart is wel groter geworden. Ja, klopt. En ze varen natuurlijk al je wedstrijd. De hele mannetje door de wien. Hier hebben we Langwart. Voor de onervaringslechten van Starum.
Die redt het ik op. Maar zoals Zuidwesthoeken denk ik, ja dat is deze toch. Die nou bij de ton is. Die moet het ik bij mij een opzichter dwang. Geen druk meer in de tuur. Dat is wie je ziet. Nou zo heek mogelijk haar Hilke. Ja. Want hij heeft nog wel wat... En Langwaar gaat druk. Klopt. Langwaar schuf een beetje skeven lezen naar Snits. Snits gaat hij door de wien. Nou, ik denk dat er... Ja, de fok is helemaal dicht, hè. De fok is helemaal dicht. Hij stuurt hem wat op, misschien om wat vrije wien te krijgen. Maar Langwaar komt erom. Langwaar had meer gang dan Snits. En nu is het een kwestie van rustig blijven. Sjug eens even. Het is echt Langwaar die de wien nog had. En de moen achterin van Wienpark Friesland draaien nog, maar net zo hut meer als van de moen. Hij krijgt nou weer wat winloop. En voor de meesten die dit plaatsje net snappen, het is de achterhoede hier. Wat zijn Zuidwesthoek helemaal. En dit is de voorhoede. De Manarienscootje hiervoor, Snits. Maar hier, Langwaar gaat een weeg voor de kop. En Snits loopt helemaal even stil. Zo dit zijn tweede overwinning willen kennen. Hij komt heel dichtbij. Snits kniept hem er wat boppen om vrije wien te houden. Snits krijgt nou wel weer de vrije wien. Dus... Nou komt Snits weer een beetje op gang. Maar het gaat wat lietser. Ja. En Langwaar kan wat meer Deljan. Want die komt al wat heger uit. Dus dat toch een beetje sneller. Concentratie. Onboord. Heb ik meer wien, Hilke? Ja, ik het sasje. Tenminste, hij pakt het nou wel weer op. Nou, met de omstandigheden weer even hetzelfde worden. Maar Snits zie je echt duidelijk wien van lest van de uitschieten wien van de orenskoetjes. En Langwaar hoort de ganger wat in, hè. Het gaat wat lietser en lietser. Tussen de nummer 1 en 2. En dit is de achterhoede wat zijn nog hield het maar die rode vlag. Maar we letten even achterop. Snits komt wel als eerste om de bovenste ton. Ja. En dan straks heel nieuwsgierig wanneer die finish erin komt. Maar als het staat dicht bij elkaar loopt, tank is nog wat avontuur, hè, hoe de andere kant. Ja, dat moet het. Maar dat gaat daarachter is zakkerut. Maar het is hier nog net beslist. Het is nog wel heel tijd Snits die als eerste om de bovenste tonnen komt. Vlak daarachter, Langwaar. Mooi, nog een beetje meer gong. Sjug, in je scheepslengte scheelt het nog. En dan hebben we tot 20 meter, want zo lang is ongeveer die scootjes. En ik ben benieuwd wat er nou haast met gebeuren gaat. Wat iedereen omheen vliegt. Want nou zit Snits, ja, wat gaat hij doen? Want die zit nou maar die orenskoetjes. Nou maar het al bepalen. Je is er tussen, je is er achter Del. Langwaar had wat meer tijd om te kiezen. Ja. Die kan nog even zeggen van Snits kende net tussen. Maar Langwaar zou ertussen kennen. Kies ervoor Langwaar om ertussen te kennen. Pieter-Jan Posma, de adviseur, die is nou nedig. Wat doen we? Of doen we safe? We doen safe. Maar Langwaar kan wel aan de binnenkant van Snits komen. En kan hem aandekken. En er wordt erop en er wordt raast. Is hier het god. Hij... Wat? Waarom is het zwart er net in? Want het dreeuwt helemaal voort. Maar dit gaat goed. Maar ze komen heel dicht bij elkaar. Dan gaat het tuurgaas naar Hilke. Dan moet er ook wel eens wijzen die erom denken natuurlijk dat het net bij die man van Snits zien we als ze horen gewoon het zeil op de bakboordskant. En waarom nou even net dat zwart erin? Nee, dat is... Maar het gaat goed. Ja, komt die in het gaat goed. Nou, moet er straks geipt worden. En dan moet je echt even die scoort zien horen, hè. Oei, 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 oei. Wat een manoeuvre van Harmen Brouwer. En dan wordt dit door. En dan is het toch duidelijk dat hij niet meer uit die hoeken komt. Of brengen ze hem nou voort? En nou liep het er. En nou, ja. Nou denk ik toch dat dit wel invloed op het met Pieter-Jan Posma, denk ik. En nou geven we even Sjen. Komt dat goed? Maar die turen, want ze zitten nog dicht bij elkaar. Geert die geek, kan ze een beetje Sjen horen? Ja, nee, dit gaat helemaal goed. Het is een
prachtige manoeuvre op de centimeter uitvoert door Harmen Brouwer. En die liek het je nou toch de snitsers voorbij te varen. Nou, die varen er gewoon voorbij, dat constateren we hier. Ze leiden even stil. En dat wie onze voorzissing, ik al wat aan die achteraan, als ze daarin komen, dan wordt het weer een andere wedstrijd. Ja, dan wordt het spannender weer. En snits hier natuurlijk wel een groot nadeel in dat onderwinse stik. Dat hij in de uitschieten win van die laatste skippen kan natuurlijk. En als Snits nou een beetje leger stuurt hier eerst. Dat hier misschien beter was. En die tonnen wat rommer onder kennen een beetje gatje litten tot de oren. Harmen Brouwer een beetje aanremmen, want die mocht er net tussen natuurlijk. Maar ja, dit ben wel hele... Dit zijn wel mooie momenten om te zien. En dit is natuurlijk. Pieter-Jan Posma die daar tevreden achter op het achterdek zit. En zijn ervaring even tentoonspreiden had. Owen Douwe Visser, de Nestor van de Float aan Jappie dan. Want we gaan het nou even over de adviseurs van beide skippen. En liek het Harmen Brouwer op Waaidassin. Terwijl de overwinning, maar we binnen nog net. En we hebben maar deze slag had hij u deeld. Ja, die is het is spannend. En we gaan jongen dat er in het kruisrak dat hij net onderdot versnit. Nee. En dat er maar één slag mogelijk is. En er is een gatje. Ja, er is nou het gatje is nou eigenlijk krek omgekeerd, steeds mij in verhouding met ze straks. En dat gat is op zichzelf was nog lieke groot bleun. Het is nog even de vraag, hoe komt het nou aan met die man, want die voor hun binnen, hè, die ze daar op indrouwen. Want die binnen natuurlijk nou net zo 4 voort. En dat ik het zo shock, ik weet het dat de finish er nou wel of net in leidt. Hoe gaat dat nou, Ilke? Want als je de finish erin lezen wordt. Maar die laatste skippen die dan... die maakt gewoon die ronde nog. Dat is weer het reglement. Bij u is het zo, laat ik daar met mijn horen, want daar weet ik alles van. Ja. Als de ronde lapt wust, dan master ik uit. Oké. Het krijgt wel in positie. Ja. Best net alleen nog dat we het wel in positie, Just. want oorzoek is nog een hele dag aan het zielen wezen. Dus je weet wat gebeurt er nou? Snits gaat heger op. Tjus, hè, volgens mij de finish er nou in. Tenminste, daar leidt een ton, hè. Hier midden in het veld. Maar zo denkt nou... Snits dat hij er net terug in maai. Wat gebeurt er nou? Had lang waren te let in de gaten. Iets natje. Want daar is de onderste tonnen van de gate. Maar ik denk dat... Ken ik misschien wat voor... Maar het is misschien wel lang waar. Ik wil net achter die scootjes komen. En dan haast weer het nadeel. Daar komt haast maar hij stuurt nou ik op. Langwaar stuurt nou ik op. Dit is 4 van elkaar. Maar ze binden er net. Nee. Ze komen straks in die orenscootjes te lanen. Wat gebeurt er? Mooi wat zijn. Die had helemaal del. En die kiest waarschijnlijk voor de orentonnen. Ja, die moet nog een... En die maakt nog een ronde. Hier is het mooi om vlakbij te zitten. Hier kunnen we beter zien hoe vier de Zwan nog voorop leidt. Het liep het voor eerst wel. En de gaten ben ik groter als je dichterbij zit. Hoe wat zijn die orentonnen nemen? Dat zal ik het al. Wat zal ik het orentonnen te nemen? Nou, met Snits ik alweer wat aan. Die maakt het even harmen zenuwachtig. Maar die loopt zich nergens wat van aan. De hele mannen zet de draai al in. En dan zal daar achterom, daar moest hinnen. Zei de adviseur. De rust erin houden. En dat liep het aardig te wezen. Ja, als ik zag de manoeuvres, de gezichtsuitdrukkingen. Ik ben benieuwd straks dat ze al finish binnen hoe het dan is. Maar we gaan nog geen... Ik heb niks vandaan dat de finish erin leidt. Oké. Maar we hebben wel krijgen wel terug dat de finish erin leidt. Dus binnen ze op wij nou naar de finish. Dat hebben we teruggekregen. Maar de vlag is nog net hees. Maar die zou er nou in matten haast. Dan... Zullen we dat, Ilke? Nou, dat zullen we op een kotter, maar dat zullen wij je net. Maar daar zal die er nou haast in gaan. Ja. En nu hebben we hem wel in. Ja, hij wordt even heel hut door het beeld lutsen. En daar is er de witte vlag met blauw blok.
De finish loopt erin en het is voor eerst Langwaar dat op koers loopt voor zijn tweede dagoverwinning. Wat had zij nog last van orenskoetsjes? Ja, dat is wel even een ding. Wat doet Snits nog? Ze hebben van geen oorslest. Ja, wel in dit rak, maar net. Ze lezen een route voor op orenskoetsjes. Jet Snits nog in ongeval. Hij kan alles doen, hè? Ja. Hij kan alles doen. Zeker. Al Jet er nog 10 keer oorstag, nummer 3 we het er nooit. Of ben ze tevreden? Nou, hij lijkt nou wel weer heger als Langwaar. Hij lijkt wel gunstiger, hè? Want hij Komt beter om die tonnen heen. hè? Ja, en hij lijkt ik boven boven de hele mannen. Kan Langwaar al draaien? Dat is even de vraag. Het is nog heel tijd net beslist. Ze komen heger uit. Maar het is nog een handje. En als ze net draaien kunnen, kan Snits een heel eind voortbrengen. Hè? Nou, zak je ze weer wat achter elkaar. Maar het is oei, het is razendspannend. Langwaar die zit onder die skippen van de hele mannen, zeg maar. Als nou Gert Harmen wil draaien, dan weet ik niet dat dat wel... Kan hij draaien voor Snits? Hij zal het. We horen u zieken even in. Is je genoeg ruimte? Is je genoeg ruimte? Is je genoeg ruimte? Hij had geen gang. Hij had geen gang. Laten we hier even blijven. Maat Jappie Visser draaien voor ze. Hij stuurt een beetje op. Bakboord stuurboord. Is dit nou bakboord stuurboord? Hij leidt toch vol? Hij leidt vol. Hij leidt al vol. Hij leidt vol. Geen trok, Ja. En ze rijdt ze elkaar. Loi, wie, Harmen Brouwer op die de wien. Hij leidt al op bakboord. Ja. Hier maar er zijn mooi bewijzen komen. In het slot. Toch nog een protest tussen de nummer 1 en 2. Douwe Visser, de adviseur van Snits, had de handen omheen. Is nou in discussie. Mooi Pieter-Jan Post met de ooradviseur. En de vlagen komt erin als net. Ja, hij gaat weer in de boezen. Jongen. Oh. Ik zal even vertellen wat er al hier hadden, want ik moest zo opletten. Het is Snits en Langwaar. Langwaar loopt voor, die looide wat onder. Die draaide, die vond dat hij genau rond hier te draaien. Hij laai de geek op bakboord. Ja. En dan is het altijd maar de bewijs van ben ik al op tijd vol of net. Ze rekken elkaar. De skippen rekken elkaar. De protestvlagen hier in de handen. Vroeger protesteerde er al heel iets beetje, hè? De snekerpan. Hak het maar even hoe zijn geheel dan. Ja. Maar hij ging weer in de boezen. En het is nou Langwaar wat op de finishlijn. Je rechts onderin, daar schuiven de kotter. En waar schuiven we het lijntje? Ja, die leidt een beetje in beeld. Maar ze ben je grif even geschrokken. Ja, ze hebben nog even bedenkt iets zelf. Om wat ze doen. Om die vlagen erin te hangen. Ja, het ligt dat hij in de boezen ging. Je hebt al wel, zijn lijn volgens mij wel vol. Maar ja, het is... En dat besefte misschien ik de snekerpan. Maar ja, dat is altijd om jezelf om dat te doen. Dit zal een overwinning maar een hele grote opluchting even wezen. Ja, mooi, ja. We tellen al voor de tweede dagoverwinning van Langwaar op Tieselmar bij Starum. En hieronder is de rode ton en daarachter schuiven een boordje lezen. En dat is de denkbeeldige lijn waar ze doorheen matten. Ja, even de spanning eruit slaan, want ik denk dat hij mooi trillende voeten op het achterdek stiert, Harmen Brouwer. Nou, je zult nog wel even op praten, dat denk ik elke keer. Dat jongens, maar komen even de beelden besjen, want... Dit is weer van die dingen van... Wol net. Klopt. Het is net een hele duidelijke zaak. Nee, dat denk ik niet. Ze kennen het al, Jan. Want de wien draait ook weer wat. Even Sjen. De gezichtsuitdrukking van Harmen Brouwer.
Het mag nog even indalen, ga ik het idee bij Harmen. Want ja, je dan uit zo'n situatie krijgt komen voor de finish. Het krijgt even maar alles, hè? daar wie het schot voor Harmen Brouwer, nummer 1 op Starum. Achter hem onder de snekerpan. En we gaan een keertje. Tjoe. We draaien eventjes, maar dan hebben we de nooit tijd om een reactie te krijgen van de winnaar van Joert. En dat is Harmen Brouwer, met lang wat een scootje. Nou doen we even normaal, hè? Godverdorie man, wat een wedstrijd. Op een Staveren, machtig. Mooi vrije dag, deze smaakt goed. Hartstikke best. Ja, we doen nu wat normaler, want dit is de tweede overwinning. Het begint aan ze te wennen, Harmen. Nee, het begint nooit te wennen. Dit is prachtig, jong. Nee, super. Hey, het wierste correct. Je wint de hele wedstrijd in gevecht met Snits. Snits loopt de hele tijd voorop. Laatste cruiserek gaat Snits nog als eerste om de heekste tonnen. Komt dan in de achterlijn terecht. En Jim kon wel vrijzielen. Ja, dat wie net helemaal weer. Dat is vrij zielig kon. Maar we gaan correct mooi even. Dan kunnen we wat heer opsteken naar de bovenboeit daar. Zien we wat op de kont. Dat is prachtig. Ja, en toen wie Pieter Jan zijn moment. Bij de spreader? Bij de spreader, ja, konden we ertussen hoe bakboord zij kijken. Dus ze moesten eigenlijk maar omheen. En ja, toen kijken wij verder. En ja, dat was een super moment van hem. Echt ongelooflijk. De hogeschool weer dat. Dat is mooi. Hogeschoolziel weer dat van Pieter Jan Posma. Nou, die krijgt even de complimenten. Je hebt toch even een ere rondje voor het publiek? Ja, toch even. Ja, dit is mooi. Dus best genoeg. Mooi, lokwenske. Harmen Brouwer van Langwaar wint Joort de wedstrijd op Isselmar bij Starum. Ja, dan hebben we het nog net over de protestsituatie. Even de vlagen, even driegde. Maar daar zullen we nog wel even nog praten worden, want dat maakt hem ook nog wel even spannend. De nummers 1 en 2 zijn terug de finish. Ja. En ook hebben we wel een hele lange pauzeplaat opzetten. Hè? Want dit is voordat straks... Want Jirre is de nummer 3. En dat is Ljouwert er helemaal achterin. En die maakt nog een cruiserak over dat laatste cruiserakje. Nou, dat is net zo groot, maar nee. die is er nog lang net. Die maakt daar nou mee beginnen, ja. En Jirre zit er nog gewoon in het cruiserak, die maakt er nog niet boppen staan. Ja, daar zit een heel groot gat. Want hoe is dat eigenlijk bij... is dat net 20 minuten of zo bij hem? Ja, er is een tijdslimiet in... Nou, weet ik net meer uit de hollen, maar er is bij ons altijd wel een tijdslimiet waar je binnen finishen moet. Ik begin de 20 minuten of zo? Ja. Ja, dus ik bedoel, dan ben je volgens mij gewoon bij die... Even de eerste rekkerst. Akkerum. Die tred is... Lemmer toch bij 4, denk ik. Voorbij Ziel terug grauw. Ja. En Lemmer... Die loopt op een vierde plakje. Ja. En dan is Grauw vlak achter Lemmer kwam. En nou, wat er geen gekke dingen meer gebeuren. Nou, dat doen we al haast net met de season in dit kampioenschap. Maar is Grauw de nieuwe klassementsleider. De Ljouters die gaan nou om onderste boei, zeg maar, onderwijs naar de finish. Ja, hier is Lemmer. Ja, dat is nog wel spannend aan. Ja, net van Ljout. Maar ik denk misschien wel net van Lemmer en van Grauw. Maar daarachter denk ik toch dat het hele spel nog wel heel dicht bij elkaar luidt elke keer. Dat er nog wel wat gebeuren kan. Lemmer. Onderwijs. Naar de 100ste ton. Nou, we gaan maar wat
leger in de adrenaline zitten. Hè? We laten het er maar wat uit zakje. Ik denk dat die man naast die lezer bij elkaar in de sluis, denk ik. En Geertje is onderwijs naar de snekerpan. Jappie Visser. De hele wedstrijd door een kop zielen. Maar dan in het allerlaatste rekje, dan verschieten je het. Bliksempieven, ja. Nou ja, dat is wedstrijdziel, hè. Ja. Deze situaties, we kregen wat lijst van wat zooi bij die laatste boeierronding. Ja, daar maak ik er langwaardig gebruik van, dankbaar. Dus ja, it's all in the game. Die had erbij, dus je is er net heel bot teleursteld uit. Nee joh, weet je, prachtig mooie start en prachtig mooi waar. En het hele mooi op kop, dus wat wil je dan nog meer? Alleen nog, ja, het laatste moment is dat jammer. Het was echt mooi. Het was prachtig, maar ze krijgt hier vlak voor de finish nog even een tutsie mooi langwaar. Wat weer dat? Ja, nou ja, wij zien het nooit in die werkelijkheid. Hun zien het niet ooit in die werkelijkheid. Nou ja, dan hebben we het straks vast nog wel even nodig. Zij lag in het bakboord, zeggen ze. Maar Jim dreef maar rode vlaggen. Ja, wij vonden dat hun draaiden in het gebied van aanvaring. Dus ja, dan sta je even in onze werkelijkheden. Ja. Maar net terugzetten? Nee. Want? Er komt nog een week en we komen elkaar vast met zien. En je hoor ik net zo van protesteren, hè? Nee, dat is alle keer gedoe. En ja, het gaat weer net om de gedoe, maar wat ik zeg, er komen nog zoveel wedstrijden doen en het wordt... nou ja, we kunnen wel bevestigen dat Grauwe en Leeuwen die staan er nou uit, maar het midden is zo ontzettend spannend. Dus je komt gewoon op een moment niet al die wedstrijden en ik maak zeker zijn foutje, hun maakt zeker zijn foutje. En wat ik zeg, we hebben het erover en misschien kunnen we er beide wat van leren. En dan ben je allebei een rieker man. Denk jij hier een filosoof praten? Ik heb een goede opleiding. Ja. Hey, het tweede plakje, je hem toch heel goed in het klassement. Hoe gaat het nou zo'n tweede week in? Ik ga nou eens even lekker uitrusten. Ik ga morgen een lekkere vrije dag houden. En dan geven we gewoon weer verder. Zaten we in het begin van dit seizoen al begonnen binnen. Wat maak je er een leer van? Daar zal hoge pieken niet zitten, maar daar zal ik diepe dalen niet zitten. We bezorgen het per wedstrijd. We wachten het houden. Dankjewel, Jappie. Dank je. Dat wie Jappie Visser, ja, die beschut het alweer heel redelijk. Ja. En de situatie wie ik van beide kanten kerstetje en de draai in het aanvaringsgebied. Hè? Dus dat betekent dat het genoeg rond te hebben als het van koers veroorst is. Zij gaan door de wind, veroorst een koers. Daar hebben we het schot voor jou, die strijden, die pakken we even mooi. Ik word ziel trouwens. En die van koers veroorst en die mat dat wel op tijd. Door de wien wezen, de Gieko bakboord. Ja. Nou, net als mij winnen ze dat ik wat de gong wie ik net zag. Geweldig, hè? Dus, nou ja, beide een orenwerkelijkheid. Nou, hoe mooi keert ze? Ja. En dan wordt het denk ik heel moeilijk op in het verhaal misschien in die jurykamer mij al die reglementen van wie wat is. En ja. En het is ook lullig, als je het net helemaal 100% zeker weet, dan is het op een gegeven moment dat ik heel lullig had. Je 1 en 2 worden. En dat 1 van 1 en 2 dan 14 punten krijgt. Ja, je hebt iets, mochten ze de beelden net broeken natuurlijk. Nee, en nou wel. wel. En dit wie je natuurlijk voor een jury, wie je dit gewoon heel duidelijk om te zien. Ja. Van wat er badde daar. Dus ik denk dat dit een goede beslissing weer van Jappie om net trots te zetten. Nee, ze hebben het de meesten, ik denk ik wel de hele media heel mooi ontzielen west. Ja. Maar goed, het jij erbij. Het is, als je fout bent, dan ben je fout. Nou, komt er weer een beetje meer wien. En dat zou ik wel fijn wezen om alles een beetje op die normaal tussen te krijgen. Want ja, het zou het hier van de formule horen. Maar als we nou zeggen, ik bedoel, snits en lang waar maar wel weer op in de windtunnel, zoals ze van een rekkenfout maken. Ik zeg toch, die boeten het verhaal om. Ze hebben denk ik, als het optellen is in de zin van draaien, die eerste 2 skippen, ja, die hebben het minimale ding wat dat betreft. En die oren die er al hier achterom komen, dat is juist nou een layout, die het even in rakje gewoon dat er echt even vooruit sprong. Nou, en ja, die maakt het nou ik weer een heel god met lemmer. En dat is toch wel het grote voordeel, ja.
En dat juist ik. Misschien had hij er toch op een bepaald moment wat meer wien hoorn en de oren wat minder. Want Lemmer had nou toch wel een mooie... Godslide, hè? Ja, maar ik een mooie koelte nou weer. Die wordt fjouwer. Het werd heel bij zieltjoet. Ja. Lemmer krijgt er 4 punten bij. En komt op 16 punten in totaal. Nou, dat doet hij wezen wel goede zaken. Nou, Grauw is weer achter hem. En dan bleef er toch koprenner. Klassementsleider. Hij rent zelfs een beetje uit. Ja. Of uit. Maar het gotje wat groter. Davy Lemmer. En hier ik zei dat er nog een klassementsleider kwam. Die komt er dus net. Die jij er in de race. Het bleef Lemmer. Die komt op 16 punten nou. En Geertje is even op het achterdek. Benoemen rijden. Willem Zwaar gaat verljouwen. Ja, Kenny. Willem. Een tweede plakje. Eindelijk. Al wat hier, hè? Ja, heel blij mee. Wat hier je een mooie slag. Je zielt niet in naar voren. Ja, nou ja, we hebben de treden alleen en toen zielen we naar achteren en toen dat kennen we onze mom ik, toen hebben we dat onze mom ik niet. Nou. Zo makkelijk gaat dat dus. Nou, wel dat, je zit er wel heel erg. Je moet alleen op een goede kant zitten hier. Hè. Dat is net zo makkelijk om dat te betekenen als het voor ons is. Als je een peer voor die heeft, dan zou je het van die heeft hem in, die heeft hem goed en dan is het wat makkelijker. Maar daar hier even een goede keuze maken, zeg maar zeggen. Ja, absoluut. Dat weer de goede slag die je hem doet. En dan laat je draaien en dan zielstrik samen bewaai. Ja, nou, dan is het net zo moeilijk. Zo hier natuurlijk snits en lang wat voor is. Dus ja, kan je zien hoe die hem pakken. En de zielster achterom, nou, als er dan minder uit komt, dan giet ze hem op voet. En nou, hier hebben we even 2 keer kort achtergrond eruit. En dan komt Lemmer weer dichterbij en dan begint hij maar weer te kniepen. Maar ja, die krijgt hem dan niet. Als het dan min aan is, moet hij hem ik min krijgen. Dus ja, als je Saf hier vooruit binnen, dan is dat iets makkelijker, zeg maar zeggen. Ja. Maar je hebt hier een Lemmer wel achter je. En dat is natuurlijk wel iemand die het heel hut kent. Ja, maar wij roepen ik de hele week erin en wij wel hut. Dus er maakt niks aan. Maar dat moet daar even lukken in de stad. Dat pik zelf ik wel een beetje. Maar ja, wat moet je daar aan doen? Dat is, ja, het skip rent wel, daar luidt het net om. Maar je moet een beetje geluk hebben. Nou, dat hebben we van de weekend net altijd vol aan en Joet hier met wel eventjes een keer. Dus ja, dan is het heel fijn. Welke vlaggen komt erin? De louter vlaggen. Ken je die vinden? Ja, zeker. Die laat je nog wel in het kastje. Die willen we nog net vergeten. Nee, het vertrouwen is er ik wel. Maar wat ik zeg, het met iedereen wel lukken. Joet lukt het. Ja, je hebt een prachtig mooi zield. Hartstikke lokwensk, maar de tweede plak. Dank u wel. Ja, blitzkip bij Ljouwert. Verschrikkelijk goed zielt, Joet. Ja, hè? helemaal top. Ja, prima. En dat is correct wat Willem zei. Hij is er elke keer wel aardig bij. Alleen nog, ja, het moet even een slagje. En dat juist Joet ik wel weer. Ik bedoel, ja, er is daarachter weer een heel soort wisseling. He, van Grauw, maar Grauw toch nog weer 5e. Ja, ondertussen is ik al Lemmer afsketten en nou is Grauw ik al over de finish. En dan komt Pieter Meter, denk ik. Akkerum ziet, ja, die is wat afzakken. Ja, die is nou 6e worden. Maar die komt er nou gewoon. Maar nou als het juist ik goed. Dat is wat van nauw staand natuurlijk, maar als dan krijgt die schip moet bakboord naar de finish, ging juist 6 met die wien. En dus juist nou Pieter Meter van Akkerum, dan denk je nou, er mag wel wat meer in komen. Een beetje meer wien. Maar hij is wel 6e, dus dat valt mij goed. En dat denk ik dat het hem zelf ook net afvalt. Dat er wel beleid is met het 6e plakje. We gaan Scott nog net jet, maar we noteren alvast. Akkerum, nummer 6.
Dit komt er roes. En ja, daar komt nog een van Bobbel, maar dit is Akrum. We hier hem al noteerd, zeiden we, maar het weer nog een hele lijn naar de lijn. En daar komt er ook nog een bij, maar we krijgen liek. Want hij loopt op bakboord. Het is Akrum, nummer 6. Zonder fijn. En dan is het Veen. Toch ik weer een mooi stukje opschoten. En zeg ik eens hoe heet die dat ken. Ja, machine. En dat scheelt niks mooi Akrum. Dus dan hadden ze, ja, ze zullen natuurlijk beter willen, maar ze hebben toch iedere keer in het laatst altijd weer een heel soort ophellen. Hè? Ja, het gaat mis bij de startdeel. Dat is wie aan PKC. En dat is nou goed wie het Wessa. Ja. Ze zijn er net bij aan het starten. En waar het hem al leidt, ja, zeg het maar eens. Dat is wel wat dracht naar 8. Dan is Drachten op het 8e plak. Die is ik een beetje omheen skarrelen, maar een stabiele middenmotor. Jouwer en de Jouwer weer. Ja. Nog wel in de wedstrijd. Een onervaring in het begin. Rondje draait. Ja. En wat zijn had een protestje in hem en we zijn benijd dat hij er nog in hinget. Het even zo goed Wolver het ziel. Die had Wolver het ziel, ja. Die op een jongende plak en ja, ze leidt natuurlijk even heel nul achterom. Zuidwesthoek te zien, denk ik. Daar is de Zuidwesthoek op het thuiswetter. Auke de Groot van Starem. Die is, ja, die zit er in de start nog wat beter bij, hè? Ja. Die had ik de tendens dat hij altijd wel een beetje achteruit zielt in alle wedstrijden. En daar wie het schot voor Starem. Nou, we zien nou in ieder geval de hele wedstrijd. Ja, we nemen ze al hier mooi en we kunnen zich heel makkelijk noteren. Hè? Dat scheelt ook wel weer. Starem, Staveren, Stavoren. Ze zeggen ze overal wat oors. Ja, en we zullen even zien, en even mij te vlagen er nog in. Want dit wie het scootje werd, die jouwer een ervaring mee hier, wat zijn. En die zakken ik iedere keer wat achteruit. Hè? Ik ken net balwerkje. Ja. Nee. Hele mannen. Ik denk dat die zelf nog, de hele mannen zelf nog half de wut. Nee, de hele, Jennewoord, die is ik. Die ging wij dat is het schot voor Jennewoord, hè? Die is ik zakken goed. Ja. Die is behoorlijk, want die hebben ik op een 4e noteerd. Dat wie het schot voor de hele mannen. En dan Huzem. Dan kan wel uiteindelijk nog wel shitje in worden. Ja, dat worden ze ik. En dan wat zijn is de rode lantaarndrager, maar de rode protestvlagen ik. Die zal er grif nog in hingen, maar dat kunnen we straks nog even zien, want we hebben hier wat licht. En dan. Het is wat onduidelijk, Pieter. Ja, hij hong op de andere kant zelf, maar. Oh ja, dan niet. Ja. Ja, daar is het schot. En daar hingen de vlagen nog in het wand en terug. Zulke situaties kun je net al waar mooi rondje draaien. Wat eindigt hier als laatste? Ik neem ze nog één keer op van voor en achteren. Mooi de triller voorin tussen Snits en Langwaar. Maar het weer Langwaar die on het langst eind. Luts en Joet de winning pakt hier op Starem. Daarachter Snits. Nou, toen ongeveer, ik had het tijd net opname, maar meer dan minutenlang geen injescoetje. Maar toen kwam Ljouwer erachter op het derde plak. Fjouwer, Lemmer, 5 Grauw, 6 Akrum, zo'n hak een Sondel zetten, ik weet net meer waar het weer. Door has de Jereveen die daar nog heel goed naar voren scharrelde. 8 Drachten, 9 die Jouwer, mooi protestje in hem, dus die zal eruit zakje. Zien in de Zuidwesthoek.
Alve Jennewoord, tolve de hele mannen, 13 huizen en 14 wat zijn. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Het water is zout en wild het getij. Het zeelt in de lucht, want de zee is dichtbij. De blik strak vooruit, het hart kent geen angst. Er is maar één droom, de belofte van vangst. Ik ben Jan de Vries. Ik ben hier geboren op Laaksem en ik ben visker van beroep. Het is hier hartstikke mooi vanzelf. Mooi in de natuur en mooi dat glooiende landschap. Nou, hier, ik heb mooi weer zee langs rollen. Ja, wij waren altijd op de haven en vooral uit de viskersboten aankwamen. Nou. Dan vliegen we allemaal naar de haven daar. Nou, hoeveel het die vangen en hoeveel het die vangen. En, nou ja, en dan hopen we er mooi. Nou. Vroeger dan kwam dat soort wetter hier naar binnen daar. En dan heerste ik meer eb en vloed. Maar ja, dat heeft nog niet meer. Dus dat is helemaal gebeurd. Ja, die visserij die houdt helemaal op. In Lemmer ben nog, ik geloof van nog 1 of 2 dit visje. Nou, staven in de wien nog 1 netje visje, die is verleden hier ophouden. Dus die hele kust hier, dat houdt allemaal op. Nee, dat ziet er net zo florissant uit. Maar ja, als de haven nu vast, dan moest je niet meer aan denken. Dan denk je, nou, dan leeft er weer een spanning wat zou erin zitten. Want ja, dat is alle dagen en dat werd een verrassing. Langwaar wint voor de tweede keer deze editie van 2022 de SKS Sielerij hier op Starem. En wie het spannend? Ja, wie is het weer heel spannend. Net, ja, vooral wat de eerste wilde zoeken. Die strijd gaat tussen Langwaar en Snits. En dan komt er heel lang niks. Heel lang niks. En uiteindelijk is het dan Ljouwert die als trede eindigt. En ik praat er verder mooi Grutske Hoyt en analist Pieter Brouwer. Ja, allereerst Lokweeske vanzelfs. Wat ik dacht van, ja, Snits en Langwaar, ze hebben allebei een geweldige start. En hoe kan het eigenlijk dat die in zo'n kwartier zo'n enorme vastsprong hebben? Nou, wij hebben beneden ook wel even nog aan natuurlijk. Ik denk dat zij de grote slagmaker hebben op een bepaald moment dat we de tweede route, denk ik, dat die wien noordelijker was. En zij daar naar die boppenwal ging, naar de strand, zeg maar. En toen in inloop hier naar die boppenste boei kon. Ze moesten nog wel even een kwart slagje dwan beide. Maar dat wie dus in wezen maar in grote lijn maar 1 keer het rode wien. En die jongens... Daar hebben ze de slagmaker. Ja, denk ik wel, daar is de slagmaker. En ze hebben natuurlijk een gigantische vrijheid. Ze treiteren elkaar ik net. Hè. Ze grien hetzelfde paard. Dat wie ik het paard wil naar de wal en dan hier naar de bovenste boei. Pieter had 1 keer, Pieter Meter van Akkerum had 1 keer proberen. Toen dacht ik, nou, zullen de bietenbult op gaan. Maar dat voelde hartstikke mij. Hij ging als 5e hier om die bovenste boei en dan kwam ik weer als 5e weer om. Dus dat ging heel best. Maar Lemmer had het ik. Dat wie gewoon de slag. Daar wij naar het strand en dan hier naar de bovenste boei. En die oren, die op een gegeven moment daarachter, die ben gigantisch in gevecht geweest met z'n allen. En die moesten volle vaker draaien. Dus dat is, ja, en dat het Langwaar en Snits, die hebben dat nooit dingen. Die hebben gewoon volle minder draait als die skippen die achter hun oren kwamen. Laten we eens even concentreren op die voorste 2. Want Snits gaat heel niet onder leiding. En nou ja, op respectabele afstand toch hield het wel Langwaar. Ik dacht eerst, ja,
Hij wilde wel graag voorbij, maar dat slag het hem hield hij net. Ik denk, nou ja, eigenlijk in Snits makkelijk als eerste finisher. Maar dan komt er het moment, ja, dan het Snits in één keer te krijgen, maar die achterblauwers. En ja, dan heeft ze maar gewien. Ja, nou ja, ze winnen nou de valk. Ik bedoel, ten opzichte van die achterste skippen. En lang waar hij daar het geluk van, dat zij in wezen wat achterlijker winnen. En die vrije wien, die houden zij. Door mag dan, die tonnen daar. En dan komt het moment, hè? Hogeschool zeilend puur zang. Ja, maar dat was een mooi moment, hè? Ja, dat was een prachtig moment. Nou ja, dat zei Harmen niet goed. Dat is gewoon wel het moment dat je gewoon iemand aan boord hebt. Pieter-Jan Postma, de adviseur. Ja, dat die weet dat, hoe je het dwam had. En dat gebeurt. Dat weet Harmen toch ook wel? Nee, dat weet Harmen net. Nee, dat weet ik niet. Je weet wel op een gegeven moment dat je probeert matten, dat je uit bakboord het spul hebben willen of matten, want dan steer je ook in je rug. Dan heb die cellen die dan in wezen het spul uit stuurboord hebben, die hebben dan op dat moment even niks te zeggen. Dus die moet voortwezen. Nou ja, en dat gebeurde. En toen kregen ze ronde en de jonken. Toen spul weer op stuurboord. Nou ja, en toen konden ze voortkomen. Het was de manoeuvre van de dag, toch? Hartstikke mooi. Ja, nee, top. Wie mooi om te zien. Ik kan je voorstellen dat als een commentaar, dan krijg je spiekervel. Ja, je moet je inhouden. Hè? Ja, maar slag het dat wat? Nou, dat gaat heel best. Dat gaat heel best. Maar je vindt het natuurlijk wel prachtig. Dat is gewoon saai. En je hebt natuurlijk 2 jongens die bij je zitten. En je zorgt dan op een gegeven moment dat je hoornadig achterin om te werken. Die moet ik trouwens eerlijk zeggen dat er een heel soort skippen hartstikke mooi shield heeft. Weer in een strijd tot en met. Lemmer die weer gigantisch weer naar voren stapt. Je hoort ik weer goede dingen doet. Grauw komt weer goed naar voren. En dan ben ik skippen die juster een gigantisch aan voorwin. En je moet nog maar houden wat dat goed komt. Maar die joert dan toch jenne wordt dat die joert weer 11e worden. Dus waar zit dat? Dat is gewoon van. Zit in het kopje, denk ik. Ja, maar misschien ook wel de waarsomstandigheden. Want die is ik als stredden een keer om een tonnenkaam. Jenne wordt. En dat je denkt van nou ja, wij leidt hem dit nou aan? Waarom vat zo'n skip dan joert in wezen achteruit? Ja. Nou ja, Doop is de analist van die beiden. Ja, dat zal wel. Maar ik bedoel, dan heb ik daar geen antwoord op. Dat is gewoon, dat zijn omstandigheden die onderwijs in komen. En je hoe je geen fouten permitteren, want het wordt elke keer afstraft. Nog één ding, want het ging haast nog mis van Langwaar. Krek van de finish, wie er nog ja, kun je het zelf schetsen van waar ziet er fout, waar ziet er wel in fout? Nou, dit is wel een situatie, denk ik. Als je in mij naar de jury gaat, dan moet je maar bewijzen of de ene het in de oren. Het moet eigenlijk zo wezen dat hij, als het draait, het vaste schip, dat hij vol leidt over de bakboordskant. Nou, wij hebben daar al wat een discussie over. Ja, volgens ons wie dat zo. Maar dan komt de andere regel weer. Het wie mij het binnen het bereik van dat orenskip. Kan dat dan in wezen vrij uitgaan. Ja, en dat wordt dan een situatie, het simmerkoor. Wat dan in wezen bepalend wordt. En de oude vissen, die hier de protestvlagel in de hoorn, hè? Ja, maar dan komt het krijgen wat Jappie zei. Van je moet nog een week. En dit zijn van die situaties dat je denkt van Ian is hier haast de grote verliezer. En hij weet net 100% als hij daar wel gelijk in krijgt. Jappie net. Nou, en als dat een protesteren is en de source wel krijgen die 14 punten. Ja, wat zit je daar nou mee op? Ik bedoel, je bent... dat is wel zo. Ja, dat is zo. Je bent nou 1 en 2 en dat is maar... dan is die 1 en 14 of 2 en 14. Ja, maar hier nou de laatste wedstrijd West? In Snits, dan? Dan niet een heel verhaal worden natuurlijk. Ja, maar ja, dat is ook logisch. Dat zou een oor net oorst van. Goed, dan nog even, er is nog even de uitslag, die heb ik op kaart. Joer dus Langwaar wint hier bij Starem, Varsnits. En dan komt Ljouwe, die er toch ook weer heel knap bij zit. En de Lemmer, ja, we nemen hem haast we nemen hem elke dag, maar nooit als dooiwinnaar. Maar hij kan het toch weer heel knap naar voren daar. Hè? Ja, het komt Starem dichterbij. Hè? Dat er misschien wel eens een winnaar komen kan die nog nooit een eerste plek woont heeft, maar toch winnaar wordt van die 14 dagen scootjesiel. Want hij is elke dag er bij de eerste 5, tot nou toe. En we hebben toch, wat hebben we, zeiden ze toch heel? Zo'n. Dat bedoel ik. Als zo'n wedstrijd zielt. En nou ja, dan kan het toch zo wezen dat een winnaar van de 14 dagen Hutsielen zonder een eerste plek toch kampioen wordt.
Ja, want in het algemeen klassement gaat Lemmer dus nou onder leiding. Zij hebben 16 punten. Volgen toch Grauw met Sontje, Zoon. En dan komt Snits met 29 punten. En morgen hebben we dus een reisdag. Ik mag nog even naar één situatie daar. Dat wie in het eerste rak. Dat wie de frontale botsing eigenlijk mooi. De omvaring met de jouwer en wordt zijn. Ja, dat wie een klassieke bakboord-stuurboord. Ja, dat ik gewoon zo. Ik wil hier weer helemaal niks. Dat je denkt van nou, dan kom je weer in die situatie dat je denkt van nou, wat wil ik nog verder zielen. Dit is een monoboord, hè? Ja, dat heb ik net niet eens jongen, dat jij ik letterlijk. Ik heb het net jongen, maar we hebben nou die situatie nou weer een keer nice jongen. Maar het is, dit ben gewoon zulke gevallen, bakboord, stuurboord. Ja, dan ben je gewoon even mis, helemaal mis. En dan moet je, denk ik, gewoon uitereren. Dan moet je voortwijzen. Ja, toch? Want de grote vraag is natuurlijk, waarom zielt hij terug? Maar dat is geen idee. Nee, dat weet ik niet. Misschien wordt hij gewoon even lekker zielen. Ja, dat zo wel. Want hij zielde toch ik nog weg van. Want ik ben ik weer van die dingen. Hij zielde wel weg van 14 naar 9. Dus ik bedoel, dat skip wel. Dus waarom neem je dan die risico's? Dat je, misschien hebben zij dat die situatie ooit besjongen. Maar als je dat zou besjongen, dan denk je, ja, dit kan nooit. Dit is net even van, ik moet een beetje oud gaan, dat ik erachter deel kan. Dit weer gewoon, had er gewoon zijn koers veen hier, dan hier hem achter de zwart en hier hem rekken. Ja, en dat is gewoon, en daarachter kom ik wel weer skippen. En dan denk je natuurlijk bij jezelf, ja, dan moet dan ik achter deel. Ja, dat is dan zo. Het is net oors. Je moet het accepteren. Nou, de eerste week zit erop. We hebben zo'n wedstrijd in Hoorn. 3 keer een overwinning voor de Brouwers. Ja, ik mag het toch even zeggen. We kunnen nou even bekomen, want morgen is het dus een reisdag. Manje, dan ben we er weer. En daar is de vreed weer, op een slotdag in Snits. Ik ben er vreed weer, de slotdag in Snits. Maar het glokshirt aan. Dat doe ik. Misschien wel 2. 2 shirt, hoe kan ridden? Dankjewel Pieter. Dus morgen ben we er net vanzelf, maar Manje, dan ben we er weer. Maar het live verslag dan vanuit Voortzijn. Ont Manje, ont dan. Dag. Het vierleppen, dat sjost bij Omroep Friesland. De hele simmer sjost de beste sprongen op uw extra livestreams. Het twakkampje in de Hollanders, het Koningsleppen, de NFM en het NK. Omroep Friesland, die is erbij. Sjog het op omroepfriesland.nl/vierleppen en op de Omroep app.